Assalamu alaikum, dames en heren. Welkom in deel 2 van mijn gesprek met mijn gast Mohammed Akwah over riba. De vorige aflevering is behoorlijk goed bekeken. Aardig wat mensen hebben daarop gereageerd. Ik heb veel positieve reacties gehad. En in die uitzending hebben we beloofd dat dat eigenlijk niet de echte uitzending zou zijn, hè? Dus eerst heb ik eigenlijk, zoals ik de vorige keer al vertelde, heb ik onze oestaat uitgenodigd om te praten over de kwestie hypotheken en over wat we daarmee zouden kunnen doen. De woningmarkt is op dit moment eigenlijk al in een hele nare situatie. Dus nu is een huis krijgen al heel moeilijk. Maar ook buiten deze situatie om, is het voor moslims gewoon bijna niet mogelijk om een fatsoenlijk huis te krijgen voor een fatsoenlijke prijs. Dus wilde ik met hem praten over hypotheken. En toen kregen we, of nou, toen hebben we daar even over gespart. En toen kwamen we tot de conclusie dat om de uitzending van vandaag goed te kunnen begrijpen, we eerst een hele lange uitzending of een hele uitgebreide uitzending zouden moeten hebben over het concept van riba. Dat hebben we gehad. Daarom wil ik iedereen die deze uitzending of dit gesprek van vandaag gaat bekijken en beluisteren, ik wil daarom iedereen toch vragen om eerst even die aflevering te kijken. Als je echt jezelf wil verdiepen in dit gesprek, tuurlijk mag je ook alleen deze kijken, maar als je echt wil verdiepen in de materie, kijk eerst even naar die uitzending, naar dat gesprek en neem die theorie mee. Die theorie kan jou helpen om het gesprek van vandaag beter te begrijpen. En eigenlijk gaan we gaandeweg dit gesprek ook af en toe terugverwijzen naar ons eerste gesprek, naar het idee van riba. Waar komt riba eigenlijk op neer? Wat is het allemaal? Nou ja, goed, heel veel mensen hebben zich verheugd op deze podcast van vandaag, Oestad. Dus ik ben blij dat je zo snel weer kon aanschuiven. En vandaag gaan we eigenlijk gelijk met de deur in huis vallen. Ik hoef jou niet meer te introduceren. Wat ik wel nog ga doen is even kort terugblikken op vorige keer. De vorige keer hebben we dus uiteengezet dat het idee van riba, dat een islamitisch concept is dat losstaat van rente. Dus rente, zoals wij dat kennen, zou daar voor een groot deel in kunnen vallen. Maar riba is niet gelijk aan rente en rente is niet gelijk aan riba. Er zouden verschillende vormen van rente kunnen zijn die islam gewoon acceptabel acht. En er zouden heel veel dingen kunnen zijn die wij hier niet rente noemen, maar die wel vallen onder de categorie riba. En riba is haram. Maar nu komen we tot het onderwerp van hypotheken. Vooral hypotheken zoals ze hier in Nederland eruit zien. En daar gaan we het nog over hebben. Maar daar zit niet alleen het riba-element in, maar er zijn meerdere dingen in die constructie die gewoon misschien niet riba zijn, maar wel haram zijn om te doen. En daar gaan we het vandaag over hebben. Maar blijf ook hangen, want er is in islam veel meer halal dan eigenlijk haram is. Er is veel meer mogelijk en islam is gekomen als leiding voor de mensheid. Islam is ook gekomen met oplossingen en om ons te vertellen hoe het dan wel moet of wel kan. En daarom nodigen we graag mensen uit die verstand hebben van zaken. Oestad Mohammed, heel erg bedankt voor je komst. Welkom in deze uitzending. Barakallah voor de uitnodiging wederom. Barakallah. Barakallah. We gaan gelijk met de deur in huis vallen. Ik wil je niet vragen om een samenvatting te geven van de vorige keer, maar je kan er nog regelmatig naar verwijzen. Hypotheken. We willen huizen kopen in Nederland. Moslims doen dat over het algemeen niet. In ieder geval moslims die zich bewust zijn van de ernst van de kwestie riba, doen dat niet. Waarom zijn hypotheken of de traditionele hypotheek, wat maakt die traditionele hypotheek, de vorige theorie in acht nemende, wat maakt die traditionele hypotheek nou problematisch voor ons als moslims? Ja, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wat hypotheken betreft, een hypotheek is kort gezegd en eenvoudig gezegd een lening die je afsluit bij de bank om een woning te kopen, met de woning zelf als onderpand. Het woord hypotheek betekent dan ook letterlijk onderpand. Dat onderpand geeft de bank zekerheid. Als jij je hypotheek niet meer kan betalen of en een betalingsachterstand krijgt, dan kan de bank jouw huis verkopen zonder tussenkomst van de rechter om alsnog zijn geld te krijgen. Betaal je gewoon je termijnen af tot aan het einde van de looptijd, meestal 30 jaar, dan ben je eigenaar van de woning. Formeel ben je natuurlijk vanaf het begin al eigenaar van de woning, maar dus wel met het onderpand dat boven je hoofd hangt. En na de looptijd van de hypotheek heb je een woning en heb je je schuld plus rente afgelost.
Dit is kort gezegd wat een hypotheek is, zoals we allemaal weten. Een hypotheek is dus riba en dus verboden, omdat het een lening betreft. Die wordt terugbetaald met een vermeerdering. En in ons vorige gesprek inderdaad hebben we het uitgebreid gehad over wat riba precies is. En daarin hebben we ook gezegd dat de ergste vorm van de riba en de voornaamste vorm van riba is riba duyun of riba al-jahiliya. En dat is het verstrekken van een lening met de eis dat je daar meer voor terugkrijgt. En dat is wat een hypotheek is. Even tussendoor, het probleem is hier dus niet zozeer dat iemand die een huis aan jou verkoopt, jou zeg maar om een hoger bedrag vraagt dan het eigenlijk is omdat je dat deels leent, maar omdat er dus een derde partij hierin is die jou de geldlening geeft. Ja, toch? Dus Dat is het ergste probleem hierin, denk ik. De bank de bezit de bank. Woning niet. Ja. De bank of de hypotheker die bezit de woning niet. Dus die komt er als derde partij tussen om jouw financiering te verstrekken, om jouw geld te lenen om die woning te kunnen kopen. De woningeigenaar die wil gewoon zijn 3-4 ton ontvangen. En die wil niet 30 jaar wachten op op de koopsom. Dus de bank die biedt een oplossing. Ik leen jou die 3-4 ton. En dan mag je mij terugbetalen met rente. En dan kan de eigenaar, de verkoper van de woning, die kan gewoon in één keer de koopsom ontvangen. Dus de bank is hier degene die een riba-lening verstrekt. En de koper is degene die de riba-lening aangaat om de woning te kunnen kopen. Ja. Nou, op basis van ons vorige gesprek maakte dit oordeel natuurlijk heel makkelijk. Hè? Je kan verwijzen daar naartoe en je kan naar dat gesprek en je kan in principe nu gewoon zeggen, daarom mag het dus niet, want er is een derde partij die ons geld verstrekt. Ja. Maar toch zitten we in een problematische situatie om een aantal redenen. En dan kunnen we kunnen het hebben over de situatie zoals die nu is. Hè? De huizenmarkt en dat soort zaken. Maar voordat ik het daarover wil hebben, wil ik het toch over het theoretische deel van de discussie hebben. Want ja, er zijn aardig wat moslims die toch huizen kopen. Een deel daarvan doet dat misschien uit onachtzaamheid, omdat ze het niet weten of wat dan ook. Dus dat kan. Een ander deel die, nou ja, die zegt, ik neem het niet zo nauw met de regels, dus ik doe het. Oké, die bestaan ook. Maar er zijn ook aardig wat, die, of niet aardig wat, heel veel zelfs, die zich toch beroepen, of die allerlei factoren laten meespelen, maar uiteindelijk beroepen ze zich, of legitimeren ze hun reden van koop met het idee dat er discussie zou zijn over deze theorie. Dat er discussie zou zijn over of het wel of niet mag. En we weten dat we vaak, zeg maar, alleen al de weet dat er een meningsverschil is, is voor ons eigenlijk al een beetje een reden om iets te doen. Ja, een soort van toestemming om het te doen. Dat hebben we met heel veel kwesties. Kwesties die ook niet heel erg zwaar zijn van aard. Maar we weten vaak niet de onderbouwing van dat meningsverschil. Maar nu wil ik eigenlijk echt even, zeg maar, to the point vragen. Met alle respect voor als er toch echt zo'n meningsverschil zou zijn. Hoe zit dat nou? Is er echt meningsverschil over deze kwestie? Ondanks dat we de vorige keer hebben besproken dat over de theorie geen meningsverschil is. Over de ernst van de zonde geen meningsverschil is. Hoe zit het nou met het meningsverschil dat de wereld in is geholpen? Leg ons eens uit hoe dat zit. Ja, kijk, als het gaat om een lening verstrekken en daar meer voor terugvragen dan je hebt uitgeleend, dat is haram, is verboden, en riba, met consensus van alle geleerden. Ibn al-Mundhir zegt in al-Ijma' dat, in zijn boek al-Ijma' dat alle geleerden het daarover eens zijn. En Ibn Abdelbar al-Maliki zegt hetzelfde, en Ibn Qudama zegt hetzelfde, en al-Nawawi zegt hetzelfde. Zij zeggen niet dat het haram is, zij zeggen dat alle vroegere geleerden uit hun tijd en daarvoor het eens zijn met elkaar over het feit dat dat riba is en haram. Nu, over het idee dat een lening verstrekken met het eisen van een opslag bij de terugbetaling, dat dat haram is, daar is geen meningsverschil over. Er zijn moslims, geen geleerden, zeker niet vroeger. Vandaag de dag is er hier en daar, zijn er wat onderzoekers die dat proberen te pushen, maar zeker onder de vroegere geleerden, ik zeg altijd in de pre-koloniale tijdperk, zeg maar, was er geen meningsverschil over. Kijk, toen de Fransen en de Engelsen onze landen
koloniseerde, toen zijn er ineens bepaalde meningen en interpretaties ontstaan in de islamitische wereld, die natuurlijk niet allemaal een even zuivere oorsprong hebben. En die hebben ook weer, zeg maar, anderen daarna beïnvloed. Maar in onze islamitische traditie is daar geen meningsverschil over. Over het feit dat riba haram is, ongeacht of het veel of weinig is. Vandaag de dag zijn er sommige mensen, en dat 9 van de 10 keer geen geleerden, die denken dat het verbod op riba beperkt is tot woekerrente. En daarom is het ook gevaarlijk om riba, of, ja, om riba te vertalen met woeker of woekerrente. Omdat woekerrente, dat zijn van die torenhoge rentes, die ook nog eens vaak tussentijds verhoogd kunnen worden. En die echt totale uitbuiting als doel hebben. En dan denken we vaak aan die loan sharks, weet je wel, die mensen compleet hebben uitgebuit en hebben uitgekleed. En hierdoor denken sommige moslims dat als de rente laag is, zoals nu, en ook als de rente vaststaat en niet tussentijds verhoogd kan worden, dat het dan toegestaan zou zijn en niet onder riba valt. Nu, deze mening heeft in de islamitische wetenschappelijke traditie geen enkele plek. Geen enkele geleerde die heeft dit ooit gezegd. En zoals we in het vorige gesprek uitgebreid hebben besproken, is riba is een constructie. En alles wat aan die constructie voldoet, is haram, is riba. Of het nou gaat om 1%, 100%, 500%. Zodra het riba is, dan is het riba en dan is het haram. Zoals Abdullah ibn Mas'ud zei, de metgezel van de profeet Mohammed, alayhi salatu wassalam. Ibn Mas'ud zei dat ook al is het een zaadje of een graankorrel, een habba, te veel, dan is het riba. Ook al is het een graankorrel te veel, dan is het riba. Dat is één. Ten tweede is het ook opmerkelijk om te benoemen, Sayyid Qutb noemt dat in zijn boek, in zijn tafsir, fi dhilal al-Qur'an, bij het vers in Surat Ali Imran over la ta'kulu riba adhafa mudhafa. Consumeer geen riba met, zeg maar, vermenigvuldigingen. Hij zegt daarin ook dat sommige mensen uit onze tijd die zeggen op denken op basis hiervan dat riba alleen haram is bij woeker, maar niet bij kleine percentages of bij vaststaande percentages. En hij zegt dit is onjuist en hij legt uit waarom. En daarna zegt hij iets heel interessants. Hij zegt waarom de Koran hier zegt adhaaf en mudhaafa, dus met continue vermenigvuldiging of met vermenigvuldiging, is omdat die vermenigvuldiging is een wasfun lazim, is een noodzakelijke eigenschap van riba. Omdat als de deur van riba eenmaal geopend wordt voor kleine percentages, dan zal dat noodzakelijkerwijs leiden tot woeker en tot grote percentages en uitbuiting van de zwakkeren en de behoeftigen. In die zin is riba een beetje zoals alcohol. Je kan blijven roepen drink met mate, maar zolang het toegestaan wordt om te drinken, zullen er altijd partijen zijn die het misbruiken. Dus in die zin is er vanuit de theorie is hier geen ruimte voor discussie. Oké, okay, dus dan hebben we jij zegt dat er ruis is ontstaan. Dat er op een gegeven moment een idee is ontstaan van oké, okay, er is een verschil tussen rente en woeker. Dat is wat je zegt. Maar ja, dit is hoe dat mensen is meestal niet omgaan met zulke situaties. Hè. Je moet je voorstellen, weet je wel, de islamitische wereld wordt gekoloniseerd door Engeland en Frankrijk. Hun systemen worden daar neergeplopt. En je moet daar iets mee. Ja, vind maar een legitimatie. Hè? En dan is het opeens ons probleem. Ja, nee, dat snap ik. Maar oké, ik snap dat er op een gegeven moment ruis is ontstaan. En dat daarvoor de zaak helder was of duidelijk was. Maar toch, waar men zich op beroept, is, waar men naar verwijst, is niet zozeer op dit moment een discussie van ja, maar het is geen woeker of wel woeker. Men verwijst naar dat er fatwa zouden zijn, of uitspraken zouden zijn van of geleerden of groepen geleerden of raden van geleerden, die wel degelijk het toestaan om op deze manier hypotheken in ieder geval in Europa te nemen. Kun je me daar wat meer over vertellen? Dat was een beetje vooral waar ik naar verwees eigenlijk. Oké, ja, dus er zijn geleerden die hebben gezegd dat moslims in Europa een hypotheek mogen afsluiten. Maar let wel, één daarvan, of de bekendste daarvan, is de Europese Raad voor Fetwa en Onderzoek.
die onder leiding van Sheikh Yusuf al-Qardawi, een gerespecteerde geleerde. Ja, het wordt ook vaak wel de Qardawi-fatwa genoemd als het gaat om riba natuurlijk, hè? Ja, Dus ja. Hij was voorzitter van de raad Toen dit werd en gegeven. oprichter van de raad ook. En hij heeft, of hij met de raad heeft met een meerderheidsbesluit in 1999 alweer een fatwa uitgevaardigd, waarin zij stellen dat het voor moslims in het Westen per uitzondering en onder bepaalde voorwaarden het toegestaan is om een traditionele hypotheek af te sluiten. Even kort, wat zegt die fatwa? Om die fatwa even voor je samen te vatten, want Graag. heel veel mensen praten over die fatwa en We hebben hem doen nooit beroep op gelezen. die fatwa zonder het Ik gelezen te heb hebben. hem ook nog niet gelezen, nee. Nee, daarom. De fatwa die vat ik samen als volgt. Ten eerste, de fatwa begint door te zeggen dat, door te benadrukken dat er in de islam er een streng verbod is op riba. Dit is één. Dus ze benadrukken ten eerste het strenge verbod op riba in de islam. Ten tweede zeggen ze dat het product dat traditionele banken aanbieden, dat hypotheek heet, is riba en dus haram. Dit verklaren zij in de fatwa. Is riba en dus haram. Vervolgens roept de raad op, de Europese Raad voor Fatwa en Onderzoek, roepen zij alle moslims op om zelf halal alternatieven te creëren op de hypotheek, zodat moslims op een halal wijze woningen kunnen bezitten. En dat als zij dat niet zelf kunnen, dat ze dan de traditionele banken moeten aanschrijven en daar moeten lobbyen om hen te overtuigen om een hypotheekvorm aan te bieden die wel halal is. En de raad biedt zelfs haar hulp aan en zegt: wij zijn bereid om te helpen om die banken aan te schrijven en bij hen te benadrukken dat de nood hoog is. En vervolgens zeggen zij: als dat allemaal niet mogelijk is en dat allemaal geen uitkomst biedt, dan is het voor moslims toegestaan om een hypotheek af te sluiten, een traditionele hypotheek af te sluiten, om een woning te kopen. Met twee voorwaarden. Ze noemen een paar voorwaarden, die kan je eigenlijk samenvatten in twee voornaamste voorwaarden. Ten eerste dat je de woning niet kan betalen zonder hypotheek. Dus je hebt geen mogelijkheid om het in één keer af te betalen. En je hebt niet de mogelijkheid om zeg maar een lening af te sluiten bij vrienden of familie zonder rente. Nou, daar vallen we allemaal onder. De tweede. Dat is één. En de tweede voorwaarde is dat dit de enige woning is die je bezit en waar je in woont. Dat die woning die je wilt kopen middels een hypotheek de enige woning is waar je beschikking over hebt. En die jij bezit en waar je in woont. Het mag dus niet voor commerciële doeleinden worden gebruikt of als investering. Het is echt puur om te wonen voor eigen gebruik. En er mag er maar één van zijn. Dit is wat de fatwa zegt. En vervolgens onderbouwt de raad waarom hoe ze op deze fatwa zijn gekomen. En daarin voornamelijk twee argumenten. Noodzaak enerzijds en anderzijds de mening van Abu Hanifa dat het toegestaan is om, om rente te innen in Dar al-Harb. In niet-islamitische landen die in staat van oorlog verkeren met de moslims. Ze gebruiken dat als mening? Ja. Of sorry, als onderbouwing bedoel ik. Ja. Oké, bijzonder. Bijzonder. Dus dit is de fatwa. Dit is hoe de fatwa loopt. Vanzelfsprekend zijn er heel veel geleerden die zich tegen deze fatwa hebben gekeerd. Buiten deze raad is er ook een aantal geleerden dat deze fatwa wel onderschrijft en dezelfde mening heeft. En er zijn heel veel geleerden. En fiqh-raden, zoals de internationale fiqh-comité's, Majma' al-Fiqhi, die hebben fatwa vervaardigd die het verbieden en die deze fatwa tegenspreken. Dus dit is zeg maar de discussie onder geleerden die gaande is. Oké, nu, ondanks dat ik over dat laatste puntje wel mijn tegenopmerkingen heb, wie ben ik om die nu te geven? Dus die laat ik even opzij. Nou, maar... Ik zou wel op de argumenten willen ingaan als je dat goed vindt. Dus sla dat vooral niet over. Nee, ja, nou, ik zou eigenlijk willen gaan naar... eigenlijk is dit toch wel... Of eigenlijk lijkt dit een beetje het geval te zijn. In die zin van, ja, wij kunnen inderdaad heel veel van die huizen niet
betalen. Even los van dat inderdaad die oproep en zo hebben we natuurlijk allemaal nog niet volledig aan voldaan. Hè? Dat we bij banken lobbyen enzovoort enzovoort. Maar laten we even zeggen van ja, ik als een kleine man zou dat niet kunnen doen en ik heb morgen een huis nodig. 1, ik kan hem niet betalen. 2, het is vaak, nou ja, ik woon bij iemand in, maar je wilt toch wel een eigen huis. Dit is wel iets wat je zou waar je iets in zou kunnen zien. Maar ik proef hierin ook wel heel erg een mentaliteit van mensen daar. Ik bedoel, toen ik mijn oma wel eens vroeg hè, van hoe is dat gezin daar? Want ik wil ze graag sadaka geven. Zei mijn oma van, ja, het zijn arme huurders, weet je wel? Want in Turkije, als je huurt, ben je miskien, zeg maar, weet je wel? En dit is wel een beetje de mentaliteit van, hè, als dit het enige huis is dat je gaat bezitten. Maar in Nederland, ja, is het zo normaal dat je een huis bezit, weet je wel? Ik bedoel, je woont ergens. Maar het bezitten van een huis is hier niet de alledaagse standaard. Dus. Precies, precies. Het is een van de zaken die de fatwa van de Europese Raad voor Fatwa-onderzoek ook noemt, is inderdaad die onzekerheid die je hebt als huurder. Ik citeer uit de fatwa waarom ze zeggen dat het nodig is om een koophuis te hebben. De fatwa zegt, hij kan ook op elk moment zijn huis worden uitgezet als hij te veel kinderen krijgt of als hij te veel gasten ontvangt. Ook als hij oud wordt, zijn inkomen lager wordt of helemaal stopt, kan hij ook worden uitgezet. Kijk, nou, en dat nogmaals, klinkt als een hypotheek. Vooral dat laatste. Ja, ja. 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 Nee, maar kijk, nogmaals, met alle respect voor de geleerden die deze mening aanhangen, dat zeg ik oprecht. Mm-hmm. Maar dit gebeurt vaker. Kijk, als jij leeft, of komt, of bent opgegroeid, of de mentaliteit hier naartoe hebt meegenomen, uit een van de Arabische landen, of uit een derde wereldland, dan is de perceptie die jij hebt op zaken vaak anders dan hoe wij die hier ervaren in Nederland. Anders dan hoe de juridische werkelijkheid is hier in Nederland. Weet je wel, met de huurdersbescherming die je in Nederland geniet, is dit gewoon niet van toepassing. Dit is gewoon niet waar. Weet je wel, je kan niet makkelijk je woning uit worden gezet. Je kan niet zomaar op straat worden gezet. Zo werkt het gewoon niet. Met je hypotheek geniet je veel meer risico's met je wat dit betreft. Heb je zeg maar dezelfde risico's. Kijk, nou, meer risico's. Er zijn twee gronden op basis waarvan je, of twee voornaamste gronden op basis waarvan je uit je woning gezet kan worden als je een woning huurt. Ten eerste is wanneer je de huur niet meer kan betalen. Maar dat geldt ook voor een hypotheek. De hypotheek, de bank gaat je geen sadaqa geven als jij de hypotheek niet meer kan betalen. Aan het begin heb ik toegelicht dat ze dus vanwege het onderpand, het feit dat jouw woning onderpand is, zij die mogen verkopen zonder tussenkomst van de rechter. En dat gaan ze ook doen natuurlijk als jij de hypotheek niet meer kan betalen. Een andere grond op basis waarvan een verhuurder jou uit de woning kan zetten is bij wat ze dan noemen bij dringend eigen gebruik. En stel dat ik een van jou... particuliere verhuurder dan? Ja, dus een particuliere verhuurder. Stel dat ik van jou een woning huur. Jij bezit een woning en ik heb hem. Ik huur hem van jou. En jij hebt een dringende reden waarom jij die woning ineens zelf nodig hebt. Weet je wel? En dan kan je daar aanspraak op maken. Maar dan nog, weet je wel, gaat dat niet zomaar. De rechter zal dat pas toestaan als er aan drie voorwaarden voldaan is. Ten eerste, er moet een dringende reden zijn. Jij moet kunnen uitleggen waarom het dringend is dat jij die woning nu acuut moet betreden. Ten tweede, de rechter gaat een belangenafweging maken. Wie heeft meer belang bij het in gebruik nemen van die woning? Gezin met 5 kinderen of een single die... Weegt zijn belang zwaarder dan jouw belang om in die woning te blijven als huurder? En ten derde, is een interessante, de derde voorwaarde is dat het alleen kan en de rechter het alleen zal toezeggen als die verhuurder, jij in dit voorbeeld, mij een alternatieve woonruimte kan aanbieden. Dus ja, weet je, ik snap dat in bepaalde landen dat elke zaterdagochtend de verhuurder op je deur bonkt en roept, betaal die huur. Weet je wel, anders hier, zet ik die op hier is straat. Het flauwekul. Oké, okay, dat is dus dat kan flauwekul. niet. Ja. Oké, okay, maar goed, wat wel zo is dat men gewoon geen huis kan vinden op de woningmarkt als het gaat om huren. Het is gewoon vaak echt heel erg duur, hè?
En dan heb je een salaris van 2000, 2500, misschien per gezin. Daar Ja. zou je misschien nog net wel een nippertje, hoe noem je dat, gebruik kunnen maken van een hypotheek. Misschien nippertje, niet een mooie, maar wel misschien nippertje. Maar 1100, 1200 euro huren, ja, dat wordt echt een gigantische hap. Want dat zijn de enige soort huizen die misschien nog ergens rondwarrelen op de markt. Als je die al vindt in de omgeving die je nodig hebt. Vaak Ja. is het zelfs zo dat dat helemaal niet op de plek is waar je wil. Dus dan ga je ook nog eens behoorlijk wat moeten betalen aan reiskosten of wat dan ook. Omdat de enige baan die je kan vinden is toch wel ergens anders. Ja. Ik speel hier nu even advocaat van de docent. Want dat is wel misschien. Nou ja, dat zijn het soort banen die genoeg verdienen om net een hypotheek te kunnen krijgen. Niet genoeg verdienen voor een sociale huurwoning. Dat is prima. Je mag particulier huren. Maar ook daar is gewoon heel weinig aanbod nu. Ja, Betaalbaar absoluut. aanbod, ja. Absoluut. En dit is ook waar het argument van noodzaak bij komt kijken. Kijk, ik wil beginnen door te zeggen dat ik erken dat het heel moeilijk is om aan een woning te komen, zowel in de huursector als in de koopsector. In de sociale huur zijn de wachttijden enorm lang. In de vrije sector en met name de middenhuur is het aanbod heel beperkt. En een grote groep mensen, ook veel moslims, die vallen een beetje tussen wal en schip, omdat ze te veel verdienen voor de sociale huur, te weinig voor de vrije sector. En Ja, omdat de vrije sector. is gewoon te duur, ja. En omdat de vrije sector of te duur is, of in tegenstelling tot de sociale huur, niet gebonden is aan wetgeving als het gaat om hoe zij hun woningen toewijzen, ben je de klos zelfs als je genoeg verdient voor de vrije sector. Kijk, stel dat jij reageert op een woning in de vrije sector en jij verdient genoeg. Ja, laten we zeggen, de eis is dat jij 48 keer, dat is best gebruikelijk, dat jij 48 keer de netto huur per maand moet hebben als bruto jaarsalaris. He, dus stel de netto huur is 1000 euro per maand, doe dat keer 48, dan moet jij 48.000 euro bruto per jaar verdienen. Let op, in theorie kom je nu in aanmerking voor een vrije sectorwoning. Maar jij bent niet de enige die reageert. Naast jou reageert ook iemand die niet 48, maar 58.000 euro verdient. Of 70.000 of 80.000. De verhuurder in de vrije sector, in tegenstelling tot de sociale huur, is niet gebonden aan toewijzingsregels vanuit de wetgeving. Dus hij mag toewijzen aan wie hij wilt. Hij mag je weigeren als je een allochtoon bent. Hij mag je weigeren als je alleenstaand bent, omdat hij dat niet stabiel genoeg vindt. En als hij kan kiezen tussen jou en En iemand die iemand. het dubbele van jou verdient, dan kiest hij natuurlijk voor de zekerheid en gaat hij voor degene met een hoger inkomen. Hij hoeft zijn weigering niet hard te onderbouwen. Hè? Dus allochtoon, dat wordt vaak geweigerd op basis van andere redenen. Maar dat is wel zo, inderdaad. Maar ook gewoon, je hebt heel veel mensen die dan net 100 euro meer verdienen en dan net daarin vallen. Maar het is gewoon veel te duur om te huren. En dan krijg je hem toe. Het is veel te groot hap uit je salaris. Is dit nog wel menswaardig leven? Ja, precies, precies. Daarnaast hebben mensen het vaak over de huursector die op slot zit, hè? Maar voor de koopsector is dat niet heel anders, hè? Nee, maar Bij even terug koopwoningen, naar. en zeker in grote steden, wordt de vraagprijs wordt met tienduizenden euro's overboden. Ja, met tonnen zelfs. Ja, met Dat de tonnen. vraagprijs met een ton wordt overboden, is geen uitzondering meer vandaag de dag. Maar even terug naar het idee van menswaardig bestaan. Ja. Ja. Ja, Dus ik erken er wat nogmaals, heb je daarop te zeggen, zeg maar? Ja. voor ik naar de inhoud ga, zonder twijfel is er dus sprake van een hele moeilijke situatie voor de woningzoeker. En zelfs voor degene die al woont, maar met een hele hoge huur zit in de vrije sector, die hij nog maar net kan betalen. De vraag is hier dus, ook even terugblikkend op de fatwa van de Europese Raad voor Fatwa en Onderzoek, is er sprake van een situatie van noodzaak die maakt dat het toegestaan wordt voor een moslim om een hypotheek af te sluiten? Want nood breekt wet. Darurat tubiḥul maḥḍurat. Hier moeten we alert zijn op de formulering. Het bezitten van een woning is op zichzelf geen noodzaak, maar wonen is een noodzaak. Ja. En een basisbehoefte. Dus niet het bezitten of het kopen van een woning, maar het wonen is een noodzaak en een basisbehoefte. Dat betekent dus dat je er alles aan moet doen om te wonen middels een halal overeenkomst.
En dat er pas sprake kan zijn van noodzaak in iemands situatie om een hypotheek af te sluiten, als er geen enkele andere manier is om te wonen, behalve door een huis te kopen. En er geen enkele manier is om een huis te kopen, behalve door het afsluiten van een traditionele hypotheek. Het is in theorie dus mogelijk, dat ontken ik niet, dat een individu of een gezin in aanmerking komt voor de uitzonderingsregel en zich mag beroepen op noodzaak om een hypotheek af te sluiten. Die situatie is denkbaar. Stel dat iemand letterlijk op straat komt te staan en hij uitputtend alle mogelijkheden verkend heeft en gezocht heeft naar een huurwoning en familieleden waar hij bij kan intrekken en dat er letterlijk geen enkele mogelijkheid voor hem bestaat om te voorkomen dat hij letterlijk op straat belandt. Dan zou hij daarvoor in aanmerking kunnen komen. Maar let op, mensen vinden van hun eigen situatie al heel gauw dat er een sprake is van noodzaak. En Ja. dat noodzaak op hen van toepassing is, zonder dat ze de islamitische regelgevingen daarover kennen. En daarom kan iemand die stap niet zetten, totdat hij zijn situatie heeft voorgelegd aan een islamitische geleerde. En die geleerde zijn situatie en omstandigheden heeft Volledig heeft onderzocht. onderzocht en oordeelt dat er in zijn specifieke situatie sprake is van noodzaak. Dus dit is niet iets wat je zelf voor jezelf zou moeten afwegen en ook niet bij de plaatselijke imam zomaar zou moeten neerleggen. Dit is niet iets wat je inderdaad voor jezelf kan besluiten, want de conclusie die jij trekt is een juridisch oordeel. En jij bent geen jurist die gekwalificeerd is om zo'n fatwa te geven aan jezelf. En ten Ja, we zijn tweede, geneigd om voor onszelf wat flexibeler om te gaan natuurlijk, hè? precies, of simpelweg, heel veel van ons zijn niet op de hoogte van wat maakt nood nou echt de nood volgens de sharia en niet Ja, volgens mijn eigen oordeel. ja. En dat maakt ook dat zo'n algemene fatwa, zoals die van de Europese Raad van Fatwa en Onderzoek, niet te rechtvaardigen is, omdat elke situatie anders is. Ja. Dus voordat de discussie van noodzaak überhaupt ter sprake komt. Dus sorry, islam schrijft voor wat noodzaak is en wat niet. Dus Ja. die punten zouden volgens het boekje afgewogen moeten worden en niet volgens wat jij noodzaak acht of niet. Precies, precies. Plus, ik heb je wel eens horen zeggen, trouwens, vond ik ook wel interessant dat de meeste mensen die in die noodzaak komen, die zitten in zo'n situatie, de bank wil hun niet meer, weet je. Dus Ja, dat dus is in in veel veel gevallen ook al, ja. vaak als je in een benarde situatie zit, in zoverre dat je dus in een echte noodsituatie zit, dan ben je voor de bank al niet stabiel genoeg om jou überhaupt een hypotheek te geven. Maar goed, nog steeds, er zijn situaties denkbaar Waarbij dat het iemand wel een inderdaad. hypotheek kan krijgen als hij in een benarde situatie zit. Maar er Oké. zijn dus echt een paar denkstappen. En die denkstappen, die zeg ik niet alleen maar omdat de theorie ze voorschrijft, maar het helpt ons ook om echt van perceptie te veranderen en echt een aantal denkstappen te maken voordat je belandt bij jouw persoonlijke conclusie dat je in een noodsituatie zit. Weet je wel? Ja. Voordat je überhaupt het woord nood in de mond kan nemen, zou je echt een paar vragen moeten stellen. Eén daarvan is bijvoorbeeld: heb ik de woning echt nu nodig? En dat zeg ik omdat er zijn veel jongeren die wonen bij hun ouders en die willen graag een woning, een eigen woning, omdat ze willen trouwen of omdat ze dichter bij hun werk of dichter bij hun dichter bij familie willen wonen, andere Dus familieleden. weegt dit voordeel of nadeel zwaar genoeg om de wet te kunnen te kunnen breken? Precies. Ja. Precies. In zo'n situatie heeft hij een dak boven zijn hoofd. Ja. Hij woont bij zijn ouders. En hij is in zijn noodzaak om te wonen, is hij voorzien. Hij woont. Dus hij heeft geen noodzaak om een woning te kopen op dit moment. En hij kan wat langer de tijd nemen en wat meer opties verkennen om aan een huurwoning te komen. Ja, dus honger is niet, of zeg maar, echt honger is nog steeds geen reden om varkensvlees te eten, zeg maar. Precies. Ja. Precies. Ja. Dan, als je wel iemand bent die echt een woning nodig heeft, omdat je niet bij je ouders terecht kan of niet bij je ouders woont, je hebt een woning nodig voor jezelf, dan zoek je naar een huurwoning. En dat duurt vaak lang en in de vrije sector kan je er ook nog flink voor betalen. Maar besef wel dat als jij beweert, en dit is ook een mindset issue, Qasem, Ja. als jij beweert dat je in een noodsituatie zit,
dan moet jij jouw persoonlijke situatie breder analyseren dan alleen maar gefixeerd te zijn op die hypotheek. Wat bedoel je? Ik geef een voorbeeld. Stel dat je zegt, ik kan geen 1200 euro huur betalen. Ja. Ja, dat red ik niet. Dus ik zit in nood en ik moet kopen. Oké, wat kan jij doen met de rest van jouw financiën om ervoor te zorgen dat je die Ja. 1200 euro wel kan betalen? Of is het zelfs misschien nog een stap eerder? Ik kan niet, of ik ga toch niet 1200 euro betalen. Dat is eigenlijk Precies, alweer een precies. stap Kijk, eerder, hè? als jij zegt, ik kan maximaal 900 euro huur betalen. En jij hebt uitgaven van vakanties tot abonnementen, tot regelmatig uit eten. Allemaal uitgaven die jij kan stoppen om ervoor te zorgen dat je in plaats van 900 euro wel die 1200 euro kan betalen. Dan moet je dat doen. Dan Ja. moet je bepaalde zaken opgeven die niet noodzakelijk zijn. Ja, en er zijn genoeg besparingstips die budgetcoaches uiteenzetten en geven. Kijk, en hier zeggen sommige mensen, maar ik kan toch niet mijn hele leven stopzetten? Ja, de sportschool opzeggen, Netflix, Videoland, voetbal. Weet je wel, ik kan het toch niet allemaal opzeggen en leven alsof ik in de middeleeuwen leef. Maar hey, jij hebt bedacht dat je in een noodsituatie zit, hè? Ik probeer alleen maar mee te denken aan oplossingen over hoe we jou kunnen redden uit jouw vreselijke noodsituatie. Je mag toch verwachten van iemand, Kasem, die echt overtuigd is dat hij in een noodsituatie zit. Dat hij bereid is om noodzakelijke maatregelen te nemen om ervoor te zorgen dat hij halal kan wonen. Nou, dat verwacht de overheid ook van jou als jij beroep doet op hun, hè? Precies. Of is de claim van nood alleen aantrekkelijk als het je een hypotheek oplevert? En mogen we niet verwachten van jou dat je ingrijpende maatregelen neemt om jezelf te redden uit je noodsituatie? Ja. Ja? En hetzelfde geldt voor de regio. Ja, ook bij het zoeken naar een huurwoning moet je verder kijken dan de plek waar je graag wilt wonen. Ja, ik zoek een woning in Amsterdam, dat is leuk. Maar er zijn nog een paar honderdduizenden mensen die een woning zoeken in Amsterdam. Ja, en natuurlijk is er dan een wachttijd voor de sociale huur van 18 jaar. En kom je er niet tussen bij de vrije sector? Natuurlijk. Omdat je ook verder moet kijken dan je Amsterdamse neus lang is. Ook al betekent dat dat je verder weg bij je ouders vandaan woont, of dat je wat meer woon-werkverkeer hebt, wat je werk betreft, jij zit in nood. Kijk, mensen vluchten hun land uit vanwege nood. Ja? En jij beweert in nood te zitten en je vindt het te veel gevraagd om uit te wijken van Amsterdam naar Hoofddorp en van Amsterdam naar Nieuw-Vennep of Zaanstad. Weet je wel? Ja, Dus ik snap het. hoe groot is de geografische scope waarin je werkelijk gezocht hebt. En Ja. heb je genoegen genomen met een plek die minder leuk is? Nee, minder leuke dingen horen erbij als je in een noodsituatie zit. Nogmaals, jouw claim, niet de mijne. Als je in een noodsituatie zit, dan mogen we toch verwachten dat je bereid bent noodzakelijke maatregelen te nemen. Al betekent dat dat je niet in die ideale wijk woont. Even los van het feit dat Allah van jou verwacht dat je opofferingen doet voor hem. Hè? En jou in deze noodsituatie dan plaatst, vaak. Om te kijken hoe ver jij bereid bent te gaan voor hem, natuurlijk. Ja, nee, dat snap ik. En het is makkelijk praten Absoluut. hoor, voor jou en mij die Absoluut. een huis hebben, dat snap ik best. Maar, of niet bezitten, maar we kunnen wel nu wat huren. Maar ja, that's life. Soms heb je dat nodig, dat mensen makkelijk kunnen praten om je uit te leggen hoe het zit. En iedereen heeft er inderdaad moeite voor gedaan. Ik snap dat wel. Nu hebben we wel wat, nou ja, ik gooi gewoon dingen op, hè. Want in de aanloop hier naartoe kregen we natuurlijk ook reacties. We kregen vragen. Ik heb ze ook af en toe wel eens gehoord. En ik wil ze toch gewoon neergelegd hebben, hè. En nu wil ik ze niet tegenwerpen, want er zijn ook, nou ja. Er zijn ook sommige reacties, met alle respect naar degene die de reacties geven. Maar soms moet je ook voor jezelf toegeven dat bepaalde argumenten in je hoofd gewoon kul-argumenten zijn. Maar sommigen zullen dan stellen dat huren zo duur is, zeg maar. Hè, is dat dan niet ook al, zeg maar, het niveautje woeker waardoor het gaat vallen onder riba, weet je wel? Nou ja, het is een denk
Het is een denkrichting die sommigen hebben. En het is wel onze verantwoordelijkheid om daar antwoord op te geven. Want als iemand die kant op denkt, ja, dan denkt hij zo. Dus dat is er één van, ja, huren is dusdanig duur. Gaat dat dan niet vallen onder onverantwoord omgaan met je geld misschien? Of onder misschien is dat beter gezegd. Valt het niet onder onverantwoord omgaan met je geld? Dat Ja. je dat als kostenpost neemt. Nee, ik ga niet naar fitness. Klopt, ik jog gewoon in het park. Ik doe ook geen andere onverantwoorde dingen. Maar dit is toch ook wel van het niveautje dat je zegt van, als die optie er is, maar je gaat je zuur verdiende geld. Wat je ook aan andere dingen had kunnen geven, wat je ook aan de moskee had kunnen geven. Ga je dan uitgeven aan huur, terwijl het ook anders kan? Ja, kijk, deze heb ik ook wel eens gehoord in de vorm van dat huur geldverspilling is, of geld weggooien, onverantwoord omgaan met je geld. Of dat er tegenwoordig sprake is van woekerhuren. Dat woord heb ik ook wel eens gehoord. Woekerhuur van €1200, €1300. Wat ook onverantwoord is. Kijk, ten eerste, de hoogte van de huur maakt het niet haram of halal. Weet je wel, huur is huur. Ja, weet je wel, er zullen mensen in de wereld zijn die. En misschien wel van de generatie van onze vaders of opa's, die ons ook uitlachen dat we voor een mobiele telefoon €800 betalen. Weet je wel, die lachen ons uit en die vinden dat belachelijk. Maar dat maakt niet dat het haram is. Het is een kwestie van vraag en aanbod. Het contract is halal, je hebt een huurovereenkomst. En het is geen weggegooid geld. Het is nonsens om te zeggen dat het onder verspilling valt. Ik bedoel, jij betaalt voor een dienst, namelijk voor het huren van een woning. Hoe is dat verspilling? Nou Je ja, ik krijgt bedoel, dus voor het geld dat je uitgeeft. als jij iemand bent die maar 2.500 of €3.000 per maand verdient, en je rijdt, zeg maar, en je koopt een Golf van 5.000-6.000 euro, of je besluit van nee, we gaan van dat geld, weet je wel, een dikke Volvo of BMW of wat dan ook halen. Ja, daar zit toch wel iets in van, nu ga je wel een beetje onverantwoord om met je geld, hè? Koop dan gewoon een fatsoenlijke Golf. Kijk, soms gebruiken wij bepaalde islamitische termen wanneer het ons mening kan onderbouwen, te pas of te onpas. Huur is geen verspilling, want jij betaalt voor een wederdienst, namelijk het huren van een woning. Punt. Dat kan nooit verspilling zijn. Dus we hebben net nog geclassificeerd wonen, geclassificeerd als een noodzaak en een basisbehoefte. Dat is ook waar mensen zich op beroepen die graag een hypotheek willen nemen. En nu is geld uitgeven aan wonen opeens verspilling geworden. En nutteloos en onverantwoord. Dat is natuurlijk niet consistent. Dus een woning huren is nooit is geen verspilling. En woekerhuur, ja, dat woord is leuk bedacht natuurlijk, maar dat maakt het natuurlijk nooit haram. Riba is een constructie en gaat niet om de hoogte van het bedrag. Het is een Alles is maar constructie. een zaadje, zeg je net. Precies. En huur is geen haram constructie. En dat is eigenlijk het einde van deze discussie. Ja, oké. Dan is er nog een andere. Het lijkt er zo'n beetje op alsof, weet je wel, alsof je daarmee riba, wat sommigen noemen die woekerhuur dan riba, weet je wel. Zo iemand heeft eigenlijk een eigen betekenis verzonnen voor riba, Ja, waarin hij zelf centraal staat. Hè? Alhoewel, zo iemand moet nog de vorige aflevering kijken. laten we het daarop houden. Ja, oké. Nogmaals. Nou ja, oké. Dan hebben we een andere, die vond ik nog vreemder. En dat is dat als je huurt, dan betaal je ook rente. Omdat de verhuurder de rente van zijn eigen hypotheek doorberekent in de huurprijs. Nou, ik zelf vond deze gelijk op het eerste oog al flauwekul. Hè? Omdat als iemand iets doorberekent in de prijs die hij van jou vraagt. Maar moet je mij even corrigeren als ik hier fout denk. Maar als iemand doorberekent, weet je wel, dat hij daar en nog rente over moet betalen, maar ook nog doorberekent dat hij een auto wil leasen en ook nog doorberekent. En zo kan hij ook zijn bordeel doorberekenen, maar daar heb jij eigenlijk niet zoveel mee te maken. Ik bedoel, als iemand rente daarin doorberekent, is er iets aan argument dat omdat die persoon dan iets fouts doet met dat geld, dat dat dan ook, weet je wel, dat ook. Rente betalen is, dat jij rente aan het betalen bent omdat hij zijn rente heeft doorberekend voor zijn eigen hypotheek wanneer hij het verhuurt aan jou. Ja, deze heb ik ook eerder gehoord. Dat als je huurt, dat je net zo goed een hypotheek zou kunnen nemen. Omdat je als je huurt eigenlijk de hypotheek van de verhuurder afbetaalt. Met jouw huurgelden betaalt hij zijn hypotheek
En kies dan liever voor het minst van de twee kwaden, zodat je dan op zijn minst zelf een woning overhoudt aan het einde van de looptijd, in plaats van de verhuurder. Kijk een aantal dingen. Ten eerste, zoals jij zegt, jij weet meestal niet of je zijn hypotheek afbetaalt en welke andere dingen je nog voor hem afbetaalt. Het kan zijn dat de woning al afbetaald is en dat er geen hypotheek meer openstaat. En bovendien ben jij niet aansprakelijk voor wat hij doet met zijn geld in eerste instantie. En zelfs als dat wel zo is, als er wel een hypotheek loopt, nog van de verhuurder, dan is dat niet hetzelfde. Het feit dat hij met zijn huurinkomsten ervoor kiest om zijn hypotheek te betalen, wil dat niet zeggen dat jij zijn hypotheek betaalt. Zoals jij net het voorbeeld gaf, dat jij huur aan hem geeft, huurgeld betaalt aan hem, wil niet zeggen dat jij zijn glas wijn die hij in de avond drinkt betaalt. Die hypotheek is een overeenkomst die losstaat van jouw huurcontract. Die hypotheek staat los van jouw huurcontract. Ja. Ze zijn niet verbonden aan elkaar en zij zijn niet afhankelijk van elkaar. Als jij stopt met huren, gaat zijn hypotheek door. Als zijn hypotheek stopt, ga jij door met huren. Die twee zijn dus niet mutualisme. Die zijn niet verbonden aan elkaar, niet afhankelijk van elkaar. Dus die staan volledig los van elkaar. En zelfs als dat wel zo was, hoe kom je er dan bij dat een hypotheek het kleinste kwaad is? Ja, want als dit waar is, hè, deze bewering dat je de hypotheek van de verhuurder afbetaalt en indirect daarmee toch riba betaalt. Als dat zo is, dan betaal je dus bij huur indirecte riba. Wat ik niet beweer, hè, maar als je daarin meegaat, betaal je indirecte riba. Bij een hypotheek betaal je directe riba. En hoe kom je tot de conclusie dat directe riba het kleinere kwaad is ten opzichte van directe riba. Door als maslaha te stellen, dus door als voordeel te stellen dat je er een huis aan overhoudt. Maar het probleem Dat hier is een is, denk voordeel ik. die je overhoudt. Maar het En probleem hier daarvoor is, moet je. ik denk dat het Ja. probleem hier vooral is dat wij moslims vaak heel leuk het woord maslaha en mafsada hebben geleerd. Maar dat wij niet snappen of dat we vergeten zijn te leren dat Allah bepaalt wat maslaha en wat mafsada is. En dat je Exact. niet voor jezelf kan bepalen: oh, dit is in mijn voordeel, dit is in mijn nadeel. Hè? Dus Precies. net als dat mijn leerlingen vaak heel goed weten te bepalen wat in hun voordeel zou werken, terwijl ze gewoon aan mijn regels houden, vaak meer in hun voordeel werkt. Ja. Dus ja. Nee, exact. De maslaha is niet per se wat in jouw voordeel is, maar is wat volgens de Volgens Allah, afwegingen van de sharia ja, in jouw voordeel is. voordeel is. En hier het vermijden van directe riba is natuurlijk een veel groter voordeel dan het feit dat jij straks een woning bezit. Nou goed, daar kan ik langer over praten. Het Maar gaat wacht even, dan wil ik om hier wel maslaha, maar inspringen. Dan wil ik ja. hier wel inspringen op misschien wel een van de meest zinnige. Of ik wil hier inspringen middels een van de meest zinnige punten die zijn ingebracht. Niet zozeer zinnig omdat het heel veel hout snijdt, maar wel omdat dit het meer trekt naar een wat hogere filosofische discussie. Namelijk die ene die jij nu begint te voeren. Namelijk het punt van: hey jongens, als we zo doorgaan, dan groeien we niet in vermogen als gemeenschap en blijven we altijd zwak en afhankelijk. Dus hier wordt dan weer meegewogen van: ja, een moslim zou toch wel een beetje krachtig moeten zijn. Een beetje financieel onafhankelijk. Op zijn minst de hele gemeenschap. Weet je wel, als er zoveel geld van ons de gemeenschap uitvloeit. Om het maar zo te noemen. En dan wordt het een beetje een wat macro filosofische discussie. En daar is de maslaha misschien wel iets meer voor te voelen. Als je Ja, begrijpt wat ik bedoel. dat is een maslaha. Dat moslims economisch sterker worden is een maslaha, is een voordeel, zonder enige twijfel. Daar twijfel ik niet aan. De vraag is, mag jij een streng verbod als riba betreden om dat voordeel binnen te halen? Ja, en het antwoord is nee, heel simpel. Zelfs de geleerden die hypotheken toestaan, die doen dat niet op deze grond. Weet je wel, Ja. omdat dit een hele zwakke grond is. De stelregel in de sharia luidt: daf'ul mafasid aula min jalbil masalih. Dus het weerhouden en het afwenden van zaken die schadelijk zijn of die haram zijn, heeft voorrang boven het binnenharken van een maslaha. Dus hier heb je enerzijds moet je riba betreden, iets doen wat schadelijk en haram is, om een maslaha binnen te halen. Terwijl het afwenden van riba en het voorkomen van riba en het vermijden van riba heeft vele malen
meer voorrang en prioriteit dan het binnenhalen van maslaha, laat staan zo'n vage abstracte maslaha als de moslimgemeenschap moet sterker worden, alsof er geen andere manier is om kapitaal krachtiger te worden als gemeenschap dan via het afsluiten van hypotheken. Nou, dat vind ik een interessante stelregel om, om misschien nog even, hè, uit te schrijven, zeg maar. Ja. Ja, oké. En wat ook goed is om te weten, kijk, dat de verhuurder een hypotheek heeft afgesloten, wil niet zeggen dat het haram is om die huurcontract met hem te sluiten. Kijk, de profeet, alayhi salatu wassalam, die handelde, dreef handel met Joden in zijn tijd, terwijl hij wist dat zij rente consumeren. Allah zegt in de Koran, wa aklihimu riba, wa akhdihimu riba, terwijl zij rente consumeren, terwijl zij riba consumeren. En toch dreef hij handel met de Joden. Dit laat zien dat het feit dat zij allerlei contracten aangaan die haram zijn, maakt niet dat het verboden is voor ons om handel met hen te drijven of om een huurovereenkomst af te sluiten. Tot slot, het laatste punt hierover is dat in de sharia heb jij, zeg maar, een beperkte aansprakelijkheid als het gaat om de keten van iets wat haram is. Dus het feit dat ik jou geld geef in ruil voor iets anders, terwijl jij met dat geld een zonde pleegt, of het aan iemand anders geeft die daar weer een zonde van mee pleegt, die aansprakelijkheid is beperkt. Een goed voorbeeld daarvan, of het uitgangspunt daarvan, is wat gebeurde in de tijd van de profeet, alayhi salatu wassalam. Je weet dat de profeet, alayhi salatu wassalam, en zijn familieleden, die mochten geen sadaqa consumeren. Dus een sadaqa, een aalmoes, een liefdadigheid, een donatie, die mochten zij niet consumeren. Maar een hadiya, een gift, een geschenk, die mochten ze wel consumeren. Dus iets wat je krijgt vanwege armoede, een sadaqa, die mochten zij niet consumeren. Maar iets puur als een geschenk, omwille van de relatie, mochten zij wel accepteren. Wat gebeurde er nu? De slavin van Aisha, Barira, die kreeg sadaqa. Voor haarzelf, omdat ze behoeftig was en iemand gaf haar een sadaqa. Dat is de bevrijde slavin van Aisha, radiyallahu anha. En Barira, op een gegeven moment, die koos ervoor om iets te schenken aan de profeet, alayhi salatu wassalam, en hij at ervan. Van dat eten. En Aisha die zei, ja Rasulallah, het is van de sadaqa. En wij mogen dat niet eten. Waarna de profeet zei, sallallahu alayhi wasallam, hiya laha sadaqa wa lana hadiyya. Het is voor haar een sadaqa, maar voor ons is het een geschenk. En de hadith is in al-Bukhari, in Muslim. Dus Barira kreeg het als een sadaqa, wat haram is voor de profeet, alayhi salatu wasalam. Maar zij deelt het gewoon met... Zij gaf het als een geschenk aan de profeet, alayhi salatu wasalam, en toen mocht hij het eten. Ook al was het één stap terug, was het nog een sadaqa. Ja, ja. En haram voor hem. Dus dit argument houdt geen stand, zonder daar nog langer over uit te wijden. Helder. Oké. Nu, ik wil hem. Ik ga niet. We gaan er niet uit voor een reclame, want helaas hebben we niemand die ons sponsort op dit vlak. Maar ik ga hem hier even opbreken. En we hebben nu in ieder geval dit punt helder. Dus de discussie is een dis. Of de, er is geen discussie. Het is niet toegestaan. Ten tweede, er is aardig wat ruis ontstaan. Dat ruis heeft te maken inderdaad met een aantal problemen. Eén daarvan is onwetendheid. Twee, het heeft te maken met inderdaad, zoals je zegt, dat we op een gegeven moment mee zijn gegaan in een bepaald systeem dat niet de onze is. Het zij door kolonialisering, het zij door gewoon op een foute manier meegetrokken te worden in dat systeem, waardoor het op het bordje van geleerden is gekomen of op het bordje van denkers is gekomen en dat iedereen daarmee aan de haal is gegaan. Tot zover snappen we dat en we snappen ook dat de serieuze geleerden, met alle respect naar hen en het comité dat daarmee aan de gang is gegaan, dat zij wel een aantal zaken als uitspraak hebben gedaan, maar dat die een stuk ingewikkelder en gecompliceerder zit, in elkaar zit dan men vaak doet denken. Dat jij zelf niet degene bent die het oordeel kan geven of je daartoe behoort. En dat het waarschijnlijk, eigenlijk of naar alle waarschijnlijkheid, zou het eigenlijk een uitspraak moeten zijn die alleen door iemand hier met kennis van zaken en die islamitische kennis heeft en wereldse kennis heeft, dat die uitzondering of dat die fatwa, om het maar zo te noemen, gebruikt kan worden voor die persoon om te oordelen over specifieke situaties.
Misschien zouden we dat kunnen zeggen, dat hij daar bruikbaar voor zou kunnen zijn om te kijken, maar niet voor jou als moslim van alle dag. Maar dan moeten we nu, of onderbreek me als ik het niet voldoende heb samengevat, maar dan moeten we nu gaan, ja, Ja, kijk. dat klopt inderdaad. Dus samengevat, er kan bij individuele gevallen sprake zijn van noodzaak. Dat ontken ik niet, even Ja. voor de duidelijkheid. Maar dat moet getoetst worden door een geleerde. Maar een algemene fetwa dat het voor alle moslims in het Westen toegestaan zou zijn, is niet te Zoiets rechtvaardigen. bestaat niet. Nee. Oké. Nee, het bestaat, maar Ja, maar. dat is wel wat de raad opperde. Maar met alle respect en heel veel respect voor de geleerden die die fetwa hebben uitgevaardigd, is dat niet te rechtvaardigen. En de meerderheid van de geleerden heeft zich daar ook tegen gekeerd en ook benadrukt dat dat niet te rechtvaardigen is. Ik wil wel één ding benoemen, Kassem, Ja. om dit echt af te sluiten, die veel mensen niet aanzien komen. Tot slot, hè, één gedachte hierover nog. Stel dat die geleerde jou een fetwa geeft, omdat je in jouw omstandigheden een hypotheek mag afsluiten. Jij verschijnt op de dag des oordeels voor Allah subhanahu wa ta'ala en jij wordt gevraagd, toen jij zag dat er geen halal manier was om een huis te kopen, wat heb je er toen aan gedaan om die halal manier te creëren? En als je zegt, ik zat in nood en er was geen tijd en ik moest acuut een woning hebben, prima. Wat heb jij na het kopen van die woning gedaan om ervoor te zorgen dat jouw kinderen over 20 jaar niet ook uit noodzaak een hypotheek gaan moeten afsluiten, maar dat er dan wel een halal manier is om woningen te kunnen kopen? Wat ga je dan zeggen? Dan ga ik zeggen, we hebben een Delil Inzicht uitzending opgenomen, waarin we nu naar deel 2 gaan om het te hebben over die oplossing. Maar inderdaad, het is een zware vraag. Ja. Bedenk ook dat in de raad van in de fetwa van de Europese Raad voor Fetwa en Onderzoek zijn ze hiermee begonnen, Staat die opdracht, ja. dat dit ben je verplicht om te doen. En stel jezelf de vraag, ook al zit je in een noodsituatie, ben je niet verwijtbaar bezig als je Als je daarna stil blijft zitten. vier avonden per week aan het Netflixen bent, Ja. of aan het PlayStationen bent, of in de sportschool rondhangt, en geen hand hebt uitgestoken om die halal-oplossing te creëren? Zou je echt de fetwa van de raad willen volgen, die het toestaat, dan zou je al je vrije tijd moeten steken. Niet alleen, maar als moslimgemeenschap. En als die niet in beweging komt, dan jij op zijn minst. Om te rennen, van hot naar her, heen en weer. Om ervoor te zorgen dat het halal-alternatief er komt. Sowieso beseffen we ons de zwaarte van de vragen op die dag meestal niet, hè? Ik bedoel, stel we zouden jou nu uitnodigen hier in deze uitzending om je te verantwoorden voor waarom jij toch in die situatie zit, dan zouden we ons al vaak schamen, zeg maar. Maar wie zegt dan dat je die dag aan kan, hè? Dat is wel een belangrijke, ja. Wat ik overigens wel interessant vond, gewoon puur om het er nog even over te hebben, is het tweede argument. Wat gegeven werd en waarvan ik eigenlijk al aan het begin een beetje aangaf dat ik dit een bijzondere vond. Ik schrok even dat ze het Hanafi-argument van het Hanafi-argument over riba in Darul Harb hebben gebruikt. Kun je daar toch iets meer over vertellen waarom jij dat problematisch vindt? Ik heb wel een paar dingen in mijn hoofd, deels ook omdat ik denk van er is wel meer. Wat Hanafi's over Darul Harb hebben gezegd, waarom geldt dat dan niet en dit nu ineens wel? Maar goed, ik ben niet degene die de vakman is hier op dit vlak. Heb je daar iets over te zeggen? Want er zijn nog steeds mensen, en ik weet dat uit de Turkse gemeenschap, die van mensen die nooit Hanafi zijn, maar nu opeens Hanafi-meningen gaan aanhoren, zeg maar, of gaan volgen. Want nu is het opeens een madhab-kwestie, terwijl ze zich eigenlijk aan heel veel dingen niet houden van een madhab. Maar heel even de vraag, wat heb je daarop te zeggen? Het tweede deel van het argument, vat hem nog even samen Ja. en verlicht het nog even toe wat je daarvan vindt. Ja, vooropgesteld, er zijn ook heel veel mensen die echt met goede bedoelingen, hè, en die zijn misschien wel in de rest van hun leven ook Hanafi, maar die met hele goede bedoelingen Ik heb het vooral over hun handel in dagelijks leven natuurlijk, hè? toch Dus inderdaad ja. dit argument aanhalen. Want ik wil niet de indruk wekken dat alle moslims die het nemen van een hypotheek toejuichen slechte of kwade bedoelingen Nee, hebben. absoluut niet, nee.
Dit is oprecht een poging om meer duidelijkheid te verschaffen in die discussie en En om dan. ze te helpen, ja. Ja, dus de fetwa van de Europese Raad voor Fetwa en Onderzoek. In hun fetwa geven ze twee voornaamste argumenten waarom het voor moslims toegestaan zou zijn. Ten eerste noodzaak, daar hebben we het net uitgebreid over gehad. En hebben we geconcludeerd dat het niet in algemene zin geclaimd kan worden. Behalve in individuele gevallen die apart getoetst moeten worden. Ten tweede het argument dat sommige geleerden hebben toegestaan dat een moslim rente mag innen in een niet-moslim of van een niet-moslim in Dar al-Harb. Allereerst, wat is Dar al-Harb? Dar al-Harb is een gebied. Dus vroeger, klassiek gezien, verdeelden de geleerden de wereld eigenlijk in drie delen. Je had Dar al-Islam of Dar al-Salam, het islamitisch grondgebied. De moslimlanden, zo gezegd. En dan heb je Dar al-Kufr, de landen van de ongelovigen. Die Dar al-Kufr bestaat eigenlijk uit twee soorten. Dar al-Hudna of Dar al-Ahd en Dar al-Harb. Dar al-Hudna, dat zijn die islamitische landen, die niet-islamitische landen met wie de moslims een verdrag hebben, een vredesverdrag. En Dar al-Harb is dan, zijn dan die islamitische landen met wie, die niet-islamitische landen met wie de moslims geen vredesverdrag hebben. Wat betekent dat ze per definitie in staat van oorlog verkeren Of ieder moment zouden kunnen of vervallen ieder is het. moment in oorlog zouden kunnen treden met elkaar. Dus er is sprake van werkelijk een oorlog of een, op het, of een oorlog die op het punt staat om los te barsten. Dat is Dar al-Harb. En sommige geleerden, waaronder imam Abu Hanifa dus, maar hij staat daar niet alleen in. Sufyan al-Thawri zegt hetzelfde en Ibrahim al-Nakhai zegt hetzelfde en andere geleerden. En het is een van de meningen in de Hanbali-wetschool ook. Niet de officiële mening, maar wel een secundaire mening in de Hanbali-wetschool. Die ook aan Ibn Taymiyyah wordt toegeschreven. Dat, die zegt dat een moslim in Dar al-Harb, als hij zich in Dar al-Harb bevindt, in oorlogsgebied, op niet-islamitisch grondgebied, in oorlogsgebied bevindt, dat hij dan rente mag innen van niet-moslims op dat moment. Om hier niet te uitgebreid op in te gaan en het te technisch te maken, wil ik in een aantal punten eigenlijk hierop reageren. Omdat dit geen sterk argument is. Integendeel, dit zorgt voor heel veel problemen als je dit wilt toepassen. Wederom met alle respect voor de geleerden die dit argument hebben aangehaald. Want veel mensen quoten dit oordeel, dit standpunt van onder andere Abu Hanifa, maar begrijpen niet wat er echt wordt gezegd en wat er echt wordt bedoeld. Abu Hanifa zei inderdaad, en met hem een aantal andere geleerden, dat dit toegestaan is onder een aantal restricties. De eerste restrictie is dat dit plaatsvindt in Dar al-Harb. Dus Dar al-Harb, nogmaals, is een niet-islamitisch land dat in oorlog verkeert met de moslims of een vijandige relatie heeft met de moslims, zonder dat er een verdrag is tussen beiden. Nu even los van de discussie over of westerse landen het beste als Dar al-Harb of als Dar al-Hudna, landen met een verdrag met de moslims, beschreven kunnen worden. Even los van die discussie moet je opmerken dat niemand van de geleerden die dus hypotheken toestaat, zegt dat Europese landen Dar al-Harb zijn. Ja, precies. Dus kijk naar de geleerden die zeggen dat een hypotheek toegestaan is vanwege de fetwa van Abu Hanifa. Kijk vervolgens naar andere fetwas die zij geven. Van hoe moeten wij Europese landen beschouwen? Zegt niemand van hen dat we dit als Dar al-Harb moeten zien. Ja. Dus dit is al het eerste punt van inconsistentie. In Noord-Korea zou het mogen misschien, maar dat is dan ook wel het enige. Oké, dat is één. Ten tweede, het valt niet toe te passen hier überhaupt. Volgens hun. Volgens hun. Precies, dus volgens hen is dit geen Dar al-Harb. Ja. Maar zij beroepen zich wel op de mening van Abu Hanifa dat het mag in Dar al-Harb en dus mag het hier. Ja, en dat is krom. Ten tweede, Qasim, en jij verwees daar ook al naar, iets tot Dar al-Harb bestempelen heeft veel meer consequenties dan alleen dit, volgens Abu Hanifa en anderen, dan alleen maar het mogen innen van riba van niet-moslims. Neem bijvoorbeeld, even zomaar een voorbeeld, bij de Hanbalis.
mag je niet Noem maar trouwen geen met. gek voorbeeld. Oké. Nee. Okay. Bij de Hanbalis mag je niet trouwen in Dar al-Harb, ook niet met een moslimvrouw. Ja, je mag niet trouwen in Dar al-Harb, ook niet met een moslimvrouw, behalve uit noodzaak. En als je dan uit noodzaak moet trouwen, om niet in de zina te vervallen, dan moet je zoeken naar een vrouw die onvruchtbaar is. Bijvoorbeeld die de overgang heeft gehad. Ja? En als je een vrouw hebt die dan toch wel vruchtbaar is, dan moet je intimiteit zoveel mogelijk vermijden. En alles eraan doen om te voorkomen dat ze zwanger wordt. Weet je wat de reden is dat Ahmed ibn Hanbal dit zegt? Omdat als je kinderen krijgt, worden die tot slaven gemaakt door de vijand. Kijk, dus hoe zij praten over Dar al-Harb is Andere een tijd, andere hele situatie, andere andere plek. Ja, realiteit. ja, ja, ja. Een hele andere realiteit dan waar wij in leven. Niemand vandaag de dag van de geleerden zegt, je mag niet trouwen en geen kinderen krijgen in Nederland omdat je in Dar al-Harb woont. Maar als het gaat over een hypotheek, dan leven we ineens in Dar al-Harb. Ja. Dus in Dar al-Harb, omdat het oorlogsgebied is, is alles wat moslims in hun handen krijgen, is oorlogsbuit en mogen ze meenemen. Ja, eigendommen van de ongelovigen in Dar al-Harb, in oorlogsgebied, zijn niet onschendbaar. Die mogen worden toegeëigend. Maar let op, nu komt de theorie van Abu Hanifa, rahimahullahu ta'ala, en met hem een aantal andere geleerden. Hij zegt, als jij op basis van een verdrag hun land binnenkomt, stel je komt op basis van het verdrag Dar al-Harb binnen, dan mag je geen bedrog plegen. Ja, een verdrag betekent namelijk geen bedrog tussen ons. Afspraak is afspraak, ja. Afspraak is afspraak. Maar let op, Abu Hanifa zegt, hun eigendommen zijn nog steeds niet heilig. Zijn nog steeds niet onschendbaar. Die mogen nog steeds worden toegeëigend. Maar het verschil met oorlogsbuit is nu dat er één restrictie is. En dat is Ja, we geen zijn bedrog. afspraak, ja. Geen bedrog. Dus Abu Hanifa zegt, hun eigendommen zijn niet heilig. Die mogen op welke manier dan ook worden toegeëigend. Zolang er geen sprake is van bedrog. Ja. Let op, ook al is het met riba of met het verkopen van alcohol en varkensvlees aan hen. Ja, letterlijk. Imam Sarrazi, Al-Hanafi, zegt in zijn boek Al-Mabsut, is een gezaghebbend Hanafi-boek, dat diezelfde regel van riba bij Abu Hanifa en zijn student Mohammed ibn Hassan al-Shaybani ook geldt voor het verkopen van alcohol en varkensvlees. Alle manieren van eigendom toe-eigenen zijn in zo'n situatie toegestaan. Exact, Ja. zolang het geen bedrog is, zelfs met haram-overeenkomsten, zoals riba, alcohol verkopen of varkensvlees Ja. verkopen. Het En is een dus. Kamal ibn Humam zegt hetzelfde, een Hanafi zegt hetzelfde in zijn boek Fath al-Qadir. Dus, Het is dus Abu. puur. Het is dus puur. Het is dus puur oorlogsrecht en puur, zeg maar, de letter van een bepaalde kijk op hoe oorlogsrecht in elkaar zou moeten zitten. Ze ook niet eens de meerderheid eigenlijk, maar in ieder geval een bepaalde visie op oorlogsrecht. Misschien ook voor een bepaalde tijd en in een bepaalde situatie, zeg maar, werkelijkheid van hoe de wereld er in die tijd in elkaar zit. Want ik proef hier ook bepaalde dingen die misschien, ja, zo zit oorlog nu ook niet helemaal in elkaar, hè? Dus als je net het Hanbali voorbeeld al noemde. Dus, Ja, nou nee, ja, dus regelgevingen rondom oorlogsrecht, natuurlijk, zijn in een ook context contextgebonden kan er iets natuurlijk, ja. veranderen, maar op Ja. hoofdlijnen staan die gewoon zoals ze zijn. Ja. Maar, dus even om dat te begrijpen, dat Al-Kasani Al-Hanafi in zijn boek Bada'i al-Sana'ir, is een zeer gezaghebbend boek in de Hanafi-wetschool, zegt imam Al-Kasani Al-Hanafi, hij zegt volgens Abu Hanifa mag jij dus, omdat het oorlogsgebied is, hun eigendommen sowieso toe-eigenen en innemen. Omdat het oorlogsbuit is. Maar omdat er een verdrag is, mag dat nog steeds, maar niet met bedrog. Dus als diegene het dan vrijwillig aan jou geeft, in de vorm van riba, of in ruil voor alcohol of varkensvlees, dan mag je het toe-eigenen. Met de erkenning dat die overeenkomst haram is. Maar zij zeggen. Het is een alternatieve manier om zonder bedrog hun eigendommen toe te eigenen, die je toch al mag toe-eigenen, omdat hun eigendommen niet maasom zijn, niet onschendbaar zijn. Dus mag het ook op deze manier. Dus hier kunnen we twee belangrijke punten uithalen. Ten eerste, als je werkelijk gelooft in de toepassing van deze regel, zou je die consistent moeten toepassen.
Terwijl niemand van die geleerden die een hypotheek toestaat, toestaat dat moslims alcohol en varkensvlees verkopen. En ten tweede benadrukt dit nog een keer heel sterk dat Abu Hanifa en de geleerden die het met hem eens waren in deze regel het enkel hebben over het innen van de rente, niet over het betalen van rente. En bij een Dat zou hypotheek misschien nog betaal je dubbel, rente. via deze filosofie zou het misschien nog dubbel verboden moeten zijn om het te betalen, zeg maar. Ja, het is Ja. totaal niet te rechtvaardigen binnen Het deze theorie. druist in tegen die theorie, als die theorie een Exact. geldige theorie zou zijn. De Ja. theorie is eerder een argument tegen hypotheken dan voor, inderdaad. Ja, Inderdaad. helder. En goed, dus samengevat Nog over het. even los van überhaupt de filosofie, hè? Los van dat dit inderdaad geen Darul Harb is, is het ook nog eens los van überhaupt de filosofie van wat is onze realiteit als moslim hier? Hè? Dit is gewoon ons land natuurlijk, weet je wel? Dus dit is een hele andere werkelijkheid waarin we leven nu dan hoe zij zich dat ooit hadden kunnen voorstellen. Wij zijn gewoon hier geboren getogen, we zijn burgers van hier, hebben rechten van hier. We zien onszelf we zien onszelf helemaal niet eens als mensen van een ander land. En dat zijn we ook helemaal niet, weet je wel? Wij zien hier nog generaties. Onszelf hier nog generaties lang blijven. Weet je wel? We zijn Nederlander. Precies. Nog even los van die realiteit die nu bestaat, die toen niet bestond of die ze zich toen niet konden voorstellen. Precies. Ja, Nee, ja. exact. Dus samengevat, dat mag ook benoemd worden, de overgrote meerderheid van de geleerden steunt deze regel van Abu Hanifa niet, hè? De Überhaupt niet, overgrote ja. meerderheid van de geleerden zegt dat riba betalen en ontvangen haram is, wanneer en waar je ook bent. Ja. Vervolgens is er een hele kleine groep geleerden, waaronder Abu Hanifa, die een uitzondering geeft en zegt het is toegestaan om rente te ontvangen, niet te betalen zoals bij een hypotheek, maar te ontvangen in Dar al-Harb, met een bepaalde onderbouwing. En die mening van Abu Hanifa is niet toepasbaar op onze situatie, als je al in die mening gelooft, wat dus de overgrote meerderheid van de geleerden niet doet, als je daar al in gelooft. Dan is dat niet van toepassing op onze situatie bij het afsluiten van een hypotheek. Om meerdere redenen. Met name omdat het om innen van de rente gaat. Terwijl een hypotheek het betalen van de rente betreft. En omdat niemand van de geleerden die dit argument gebruikt voor deze gelegenheid. Bereid is om die regel consistent toe te passen. Inderdaad, inderdaad. Goed, dan wil ik nu toch overgaan naar echt het tweede deel. En dat is voorzie ons van oplossingen. Er zijn oplossingen gepresenteerd tussen haakjes, zogenaamde halal-hypotheken. En elk eens in de tijd krijgen we weer te horen van binnenkort komt er een nieuw initiatief en dan wordt het mogelijk voor moslims om huizen te kopen. Er zijn banken geweest, weet ik, die hierover hebben nagedacht en die advies hebben ingewonnen van bepaalde moslims om te kijken van is er toch iets nodig of is er toch iets mogelijk om ook moslims te dienen, om ook moslims te dienen, om ook aan moslims te verdienen. Hè, misschien moeten we dat zo, kunnen we dat beter zo stellen. Kun je ons eerst even vertellen over wat die oplossingen waren? Ik wil daar niet te lang bij stilstaan. Maar wat waren die zogenaamde oplossingen? Waar is het op misgelopen? Waarom zijn het geen oplossingen gebleken? Hoe zit dat nou? Wat was hun voorstel en waarom is dat een probleem? Even kort samengevat. Ja. Kijk, allereerst wil ik zeggen dat ik veel respect en waardering heb voor elke moslim die zich heeft ingezet om te zoeken naar een oplossing voor moslims om een woning te kunnen kopen op een halal manier. En dus elke inspanning, al heeft het niet de oplossing opgeleverd, heeft het op zijn minst ervaring opgeleverd en heeft het bepaalde wegen geopend. Dus daar is alleen maar waardering voor. Kijk, mijn observatie is wel, Qasim, dat veel oplossingen die worden geboden, in werkelijkheid vanuit de sharia bekeken geen oplossingen zijn. De Kun je twee wat volgende. hoofdvormen noemen die zijn voorgesteld en waarom Ja. bleek dat toch een probleem te zijn? Ja, er zijn met name twee vormen die worden voorgesteld. En dat is al-murabaha lil-amiri bi-shira. Genaamd en al-musharaka al-mutanaqisa. De eerste betekent, al-murabaha lil-amiri bi-shira betekent dat je betekent eigenlijk verkoop met winstopslag. Verkoop met winstopslag. En de tweede, al-musharaka al-mutanaqisa, betekent afnemend partnerschap. Afnemend
partnerschap. De eerste die gaat als volgt. Jij hebt een woning gevonden. Dit is hoe sommige zogenoemde halal hypotheekaanbieders werken. In moslimlanden vaak, maar ook in sommige Europese of westerse landen is deze oplossing geïntroduceerd. In Engeland wordt die gebruikt. In Duitsland wordt die inmiddels gebruikt. En in andere landen. Jij hebt een woning op het oog. Je gaat naar de bank toe en je zegt, ik wil die woning kopen. Wat doet de bank dan? De bank laat jou dus inderdaad tekenen voor het feit dat je die woning koopt. De bank gaat vervolgens die woning kopen. Die zet de woning op haar eigen naam. En die verkoopt hem door aan jou met winstopslag. Dus de bank koopt de woning voor, laten we zeggen, 2 ton. En die verkoopt hem door aan jou voor 2,5 ton. En jij mag de bank dan over een periode van 20, 30 jaar terugbetalen, maandelijks. En aan het einde van de termijn is de woning van jou. Nu, je zegt de bank, hè, maar laten we het initiatief noemen, want het hoeft niet per se een bank te zijn. Dus iemand koopt hem op, ja, of een stichting die koopt hem op. Ja, die initiatieven noemen zichzelf vaak wel bank, maar... Okay. Hoe dan ook, de financierende partij, die koopt de bank en die verkoopt hem door aan jou met een opslag. En op de vraag, wat maakt dit dan anders dan een hypotheek, zeggen zij, het verschil is dat de bank niet alleen maar een lening geeft om de woning te kopen, maar de bank wordt werkelijk eerst zelf eigenaar van de woning. Geen derde partij dus. Ja. Dus ze worden echt eigenaar van de woning en dan verkopen ze hem door aan jou. Het is dus winst en geen rente. Het is dus dat zullen ze ook geen zeggen. Rente, zo zeggen zij. Goed, in de praktijk, ook in Nederland zijn dergelijke initiatieven geprobeerd. Hè? En dan lopen ze tegen een paar dingen aan. Is gebleken in de praktijk, je moet 2 keer overdrachtsbelasting betalen. Hè? Dus, want in plaats van dat de woning 1 keer wordt overgeheveld, gaat het in 2 stappen. Eerst naar de bank en van de bank naar jou. Dan moet je 2 keer overdrachtsbelasting betalen, dat is duur. Dit is een van de redenen waarom de Rabobank dit initiatief heeft gestopt toen ze hier onderzoek naar deden. Ze zijn nooit begonnen, maar ze hebben georiënteerd of dit een optie is voor hen. Dit was een van de redenen waarom ze zeiden dit gaat te duur worden, dat lukt niet. Een andere reden die ze ook hebben genoemd is de hypotheekrenteaftrek, omdat dit dus volgens de Nederlandse wet, volgens het Nederlandse belastingrecht is dit geen rente. En dus kom je niet in aanmerking voor hypotheekrenteaftrek. Dus krijg je geen korting op je hypotheek. En dat maakt dat dus deze halal niet aantrekkelijk is. Minder aantrekkelijk is en veel duurder is dan de traditionele hypotheek. Maar laten we zeggen, we nemen het voor lief, want we willen toch een huis. Dus ja, we zijn bereid wat meer te betalen. Ja, dus dit is inderdaad waar het een aantal keer op stuk gelopen is. En er zijn wat andere zaken die... waar het mis is gegaan bij sommige initiatieven. Kijk, vanuit islamitisch perspectief is dit een problematische constructie. Ja, en in simpele taal gezegd, dit is geen halal constructie. Dit is geen halal constructie. Waarom niet? Het probleem hier is dat voordat die bank de woning koopt, heeft de bank jou al laten tekenen voor het feit dat je de woning overkoopt van de bank. Ja? Dus in werkelijkheid, omdat de bank, dus de bank bij op het moment van kopen van de woning, mm-hmm, heeft de bank al de garantie dat ze hem kunnen verkopen, mm-hmm, namelijk aan jou. En omdat de bank de garantie heeft dat ze de woning kunnen verkopen aan jou, is hun aankoop, islamitisch juridisch gezien, niet een echte aankoop, maar een voorschot die ze hebben gedaan voor jou. Zij dragen niet het ondernemersrisico dat een ondernemer draagt wanneer hij iets aankoopt. Omdat ze al de garantie hebben voor het feit dat jij deze specifieke woning van hen gaat overkopen tegen prijs X. Is dat een probleem dan? Dat is een probleem. Kijk, sommigen zeggen, maar dit is toch gewoon handel?
Net zoals dat een groenteboer zijn groente plukt in de ochtend of inkoopt en naar de markt gaat om te kijken of hij het verkoopt. Dit is geen vergelijking. De groenteboer moet nog maar zien of hij zijn groente verkoopt. Hij loopt ondernemersrisico. Wat de bank hier doet is dat ze de woning pas kopen nadat ze van jou de bevestiging hebben en kunnen afdwingen dat jij de woning van hen overkoopt. Dit verandert in de sharia de werkelijkheid van de overeenkomst. In werkelijkheid kopen zij de woning niet voor zichzelf. Zij kopen de woning namens jou. De formulieren staan al klaar en zijn al ondertekend op het moment tussen jou en de bank, op het moment dat zij die woning kopen. Dus de haqiqat al-aqd, de werkelijkheid van de overeenkomst, is dat ze islamitisch juridisch gezien niet inkopen, maar een voorschot geven. Zij lenen jouw geld door de woning voor jou voor te schieten. En dit later, verspreid over 30 jaar, met verhoging, wat dus riba is, ook al is het geen rente, wat wel riba is, terug innen. En dit is zo'n klassiek voorbeeld waarbij iets geen riba wordt genoemd bij de Belastingdienst, maar islamitisch juridisch wel riba is. Is dat het enige probleem? Dit is het voornaamste probleem. Als dit probleem verholpen zou worden, dan zou dit een potentieel halal alternatief kunnen zijn. Maar dat gaat de bank natuurlijk nooit doen. Want de bank is niet geïnteresseerd in echte producten. De bank wil geld verdienen met lucht, Dus met rente. als de bank gewoon 10 huizen zou kopen en dat in een portefeuille zou hebben en dan naar moslims toe roept van hey jongens, wij verkopen huizen, maar die zijn wel peperduur. Wil je met ons een afspraak aangaan voor zoveel jaar? Dan zou dat oké zijn. Dan zou dat oké zijn als ze die huizen kopen en al in bezit hebben. En dan pas de markt op gaan en kopers gaan zoeken, dan zou het halal zijn, ook al zouden ze het dubbele van de prijs vragen waarvoor ze hem hebben ingekocht. Heb je daar dan niet wel nog een ander probleem? Namelijk dat een bank jou dan zal dwingen om dat toch te blijven betalen. Laten we het zo zeggen. Wat als de bank dan op een gegeven moment zegt, na 20 jaar of na 15 jaar. Laten we zeggen, hè, een hypotheek van 30 jaar. Na 15 jaar heb je de helft afbetaald. Maar je wilt de rest niet betalen of je kunt de rest niet betalen. Dan zou een gemiddelde bank normaal gesproken het huis innemen. He, en dan is alles weer voor hem en is ook weg van de helft, zeg maar. Maar in principe zou je dan natuurlijk toch 50-50 eigenaar van dat gebouw moeten zijn, Ja, dat volgens ben je een dan ook. halal Dat ben je dan contract. ook. Dat ben je dan Nou, ook. dat is in dit geval, of tegenwoordig is dat, of met een normale hypotheek is dat niet altijd het geval. Dus een bank, zeg maar, he, die heeft het huis als onderpand. Ja, onderpand. Maar de onderpand is geen eigenaarschap. Nee, precies. Dus dat is Dus gewoon mogelijk. normaal gesproken 10 jaar hebt afbetaald en je kan dan opeens niet meer betalen, dan kan je huis afgepakt worden. Ja, En dan kijk, als jij het niet kan ben je betalen, dan tien kan je het niet jaar betalen. dan ben Als je jij het niet 10 kan jaar een betalen, geld kan je het niet kwijt. betalen. Nee, niet kwijt. Dat ligt eraan, maar dat moet geregeld worden in een contract. En want als de bank de woning verkoopt omdat jij het niet meer kan betalen. Kijk, een onderpand is halal, dat is geen enkel probleem. Als de bank dan die woning verkoopt omdat jij het niet kan betalen, dan moet je daar vooraf afspraken over hebben gemaakt. Weet je wel? Want die verkoop, die executie van jouw woning levert de bank geld op. Dus wat is jouw aandeel daar dan in? Dus daar moet je afspraken over maken. Maar dat valt halal te regelen. Je Daar zou gaat daar het nog om. wel een aandeel in moeten hebben. Het is niet zo dat de bank dan alles mee zou kunnen nemen. Nou, dat ligt eraan. Maar dat ligt er echt aan hoe je het geregeld hebt. Dat ligt er echt aan hoe je het geregeld hebt. En dat komt misschien beter terug in de tweede oplossing die we gaan bespreken. Vertel over de tweede oplossing. Maar dit valt allemaal te regelen in het contract. Kijk, waar het mij om gaat, is niet hier om een kant-en-klaar halal contract te presenteren aan de mensen, maar om de kaders te bespreken waarbinnen die oplossing gezocht moet worden. Even terug naar wat je net noemt. Hoe hard zijn die kaders, zeg maar? Ik bedoel, zijn er ook meningen die zeggen, ja, maar het is eigenlijk niet echt een probleem, dus dit maakt het niet echt riba? Kijk, wat deze oplossing betreft, waarbij dus de bank de woning in bezit neemt, dit is Dat ik in met jou werkelijkheid. stiekem een afspraak maak en zeg ik kopen, maar eigenlijk ben je al verplicht om hem te kopen. Is dat Ja. volgens iedereen een probleem of? Kijk, dit is een hela. Dit is eigenlijk een schijnconstructie om te doen alsof het geen lening is. Om te doen alsof het koop en verkoop is, terwijl het in werkelijkheid gewoon een lening is. Volgens de islamitische werkelijkheid is het een lening.
En deze constructie is eigenlijk een hila, een schijnconstructie, die op het eerste oog halal lijkt, maar in werkelijkheid haram is. Laten we daar laten we daar dan zo even over hebben. Dan wil ik eerst even naar de tweede deel. Dus de tweede Wat de voor tweede oplossing betreft, Sharaka. al-musharaka, al-mutanaqisa, afnemend partnerschap, dat gaat iets anders. Jij komt bij de bank, je hebt een woning op het oog en je gaat naar de bank toe. De bank zegt prima, hoeveel geld heb jij liggen? En jij zegt ik heb 20.000 euro. Prima. Dan stop jij dat in de woning en de rest van het aankoopbedrag vult de bank aan. Ja, dus zeggen we, laten we zeggen uiteindelijk, samen koop je de woning. Samen koop je de woning. Stel dat jij betaalt, ik zeg maar wat, 20% van de koopprijs, die betaal jij, 80% betaalt de bank. Dan ben je samen eigenaar, hè? Partnerschap. Vervolgens ga je in die woning wonen. Jij bent voor 20% eigenaar, dus voor de 80% dat jij geen eigenaar bent, moet je huur betalen om daar te mogen wonen. Dus daar spreek je een huurprijs over af en jij betaalt huur aan de bank elke maand voor het gedeelte dat jij niet bezit van die woning, terwijl je daar gewoon in woont. Vervolgens ga jij stapsgewijs, koop jij steeds meer aandelen over van de bank. Dat is je huur. Nee, los van je huur. Je betaalt huur, je En betaalt daarnaast, huur voor die 80% en daarnaast betaal jij steeds bedragen om steeds meer van die aandelen in bezit te nemen. Dus nu ben je 20% eigenaar. Aan het einde van het eerste jaar ben je misschien 30% eigenaar, omdat je steeds een procent hebt bijgekocht. Je Naast het feit dat je. betaalt iets meer, maar dan daar win je dan ook weer wat mee. Daar word je meer eigenaar van. En naarmate jouw eigenaarschap groeit, neemt jouw huur af. Want in plaats van dat je huur voor 80% van de woning moet Ah, betalen, zo hoef je natuurlijk. nog maar 70% te betalen. Helder, Dus helder. het loont om af te betalen. Niet af te betalen, het loont om aandelen te blijven kopen. Want jouw huur wordt daardoor lager, omdat je eigenaarschap groeit. Dit is een potentiële halal-oplossing. Maar ook hier is weer hetzelfde probleem, Kassem. Aan het begin van het contract, in veel oplossingen die er zijn, veel voorbeelden die er zijn, aan het begin van het contract teken jij ervoor, verplicht jij jezelf ten opzichte van de bank, en de bank kan dat afdwingen, dat je uiteindelijk de hele woning overkoopt. Dus jij hebt niet de optie om meer aandelen erbij te kopen, nee, jij hebt de plicht om meer aandelen bij te kopen. Ja, maar jij en ik Net kunnen toch zo een lang afspraak totdat maken. je 100% eigenaar bent. En als je ergens halverwege niet meer kan doorkopen, stel dat je 40% eigenaar bent, maar verder kom je niet, want je hebt geen geld meer om nog meer aandelen te kopen, dan dwingen ze jou dus of om de rest te kopen, of om de woning te verkopen aan iemand anders, zodat iemand anders in jouw plaats wel de hele woning kan overkopen. Hoe dan ook, de bank wil van de woning af. Ja, maar dit is toch wel net iets anders, omdat je kan dit toch misschien een beetje zien als ik bedoel, als jij en ik een business gaan starten, of jij en ik gaan zaken doen, of we gaan samen iets doen, en we gaan er samen in, we investeren er samen in en we gooien er samen geld in, dan kan je toch wel iets van elkaar eisen, weet je wel? We zouden toch van elkaar ergens kunnen eisen dat, nou ja, we gaan dit wel doen, maar zitten we wel 10 jaar aan elkaar vast, weet je wel? Of iets in die richting. Ik bedoel, je mag toch wel, als er risico's zijn aan beide kanten, mag je toch wel iets van elkaar verwachten ook. Je mag iets van elkaar verwachten, maar je kan niet, let op, je kan niet een partnerschap, bij een partnerschap dwingen dat iemand alles overkoopt. Omdat dan de realiteit van de overeenkomst verandert van een partnerschap naar een verkoopovereenkomst. In werkelijkheid, volgens de islamitisch-juridische werkelijkheid, heeft de bank hier een verkoopovereenkomst gesloten. Ook Omdat ze de garantie ingepakt, hebben dat jij bedekt in een. alles overkoopt, juist. En dit is waarom dit niet acceptabel is. Laten we komen naar de kwestie van hiyal. Want er zijn ook in de geschiedenis meerdere voorbeelden van toch dit soort tussenconstructies. Hè? In het Ottomaanse Rijk had je dit soort voorbeelden. En zelfs in de tijd van Imam Malik
zag je dat er in Medina al bepaalde dingen gebeurden waar hij het helemaal niet mee eens was en al heel snel, weet je wel, daarin probeerde te springen. Maar er is wel degelijk gesproken over het idee van, weet je wel, het toegestaan zijn, sommigen noemen het zelfs een soort van, ja, gunst in islam, zeg maar, dat het best mogelijk is om hiyal, weet je wel, shari'i hiyal te doen, zeg maar, manieren Ja. van, nou ja, vertaal jij het maar hoe het meest, hoe het het best vertaald kan worden. Ja. Maar Ja, hoe kijk je daar tegenaan dan? een hila is eigenlijk een hila is eigenlijk Een truc, een misleidende truc misschien, of ja. een misleidende truc, een schijnconstructie noem ik het vaak. Iets waarbij je iets doet, wat dus eigenlijk niet mag, of wat tegen de bedoeling ingaat van degene tegenover jou. Of wat op zijn minst niet, schoons gezegd, misschien wat misschien niet de schoonheidsprijs verdient, maar waarmee je misschien net iets hebt ontweken waardoor het niet direct haram is, zeg maar. Ja, oké, okay. Er zijn verschillende Sommigen gebruiken categorieën, het maar wel in het als je algemeen is een oplossing. hila Ja. is een schijnconstructie. Een Ja. hila is eigenlijk een schijnconstructie. Goed. Hoe zit het met el-hiyal? Het klopt dat sommige geleerden waren met el-hiyal iets strikter en andere geleerden waren met el-hiyal iets losser. Imam al-Shatibi zegt in zijn boek Al-Muwafaqat dat er drie soorten hiyal zijn. Hiyal, waarbij er overeenstemming is onder de geleerden, overeenstemming onder alle geleerden, dat ze haram zijn. Ja, en dat zijn zaken die overduidelijk verboden zijn: nifaq, hypocrisie, riya, iemand bedriegen in handel door iemand geld af te nemen middels een hila. Dat is verboden met consensus van de geleerden. Er is een vorm van hila die toegestaan is met consensus van de geleerden, zoals onder dwang woorden van kufr uitspreken. Doen alsof je geen moslim bent wanneer er letterlijk een mes op je keel wordt gehouden en je wordt gedwongen om uit te spreken dat je geen moslim bent of dat je uitspraak van kufr moet doen bij een dergelijke serieuze dreiging. Dat is toegestaan om je leven te redden. Middels een hila is dat in werkelijkheid. Dus er zijn hiyal die toegestaan zijn, zoals deze. Dan heb je hiyal waar meningsverschil over is. Maar Ash-Shatibi zegt dat hetgeen. Kijk, Ash-Shatibi zegt: niemand van de geleerden heeft een hila toegestaan wanneer deze tegen de bedoeling van de wetgever ingaat. Wanneer deze ingaat tegen de bedoeling van de wetgever, subhanahu wa ta'ala. Dus waar de geleerden over kunnen verschillen is: druist dit in tegen de bedoeling van de wetgever, deze hila, of niet? Ja, of niet? En dan halen ze bijvoorbeeld voorbeelden aan, degenen die wat flexibeler zijn met een hiyal. Bijvoorbeeld het verhaal van de profeet Ayyub alayhi salam in de Koran. Dat hij gezworen had om zijn vrouw te slagen te geven. En dat hij dus met die eed zat. Wat moet ik met die eed? En toen gaf Allah hem een oplossing van: pak een aantal grasprieten, zeg maar. Gebruik dat, weet je wel, zodat het geen echte slagen zijn, maar hij toch onder zijn eed uitkomt. Er worden ook voorbeelden uit het leven van de profeet a.s. genoemd, hè? Ja, zoals noem eens wat. Ja, ik heb ze even niet paraat, maar toen je dat zei, kwam er opeens twee in me op. Of zeg maar, er komt iets vaags in me op. Ik heb er twee gelezen. Ik ben ze even aan het opzoeken terwijl ik De met jou hadith van praat. Bilal wordt vaak, Sahih al-Bukhari wordt vaak gebruikt als hila. Dat de profeet tegen hem zei, alayhi salatu wassalam, van ruil niet dadels tegen nog meer dadels, maar ruil de dadels tegen geld en koop van dat geld dadels. Maar dit is geen echte Nee, dat is hila, geen, nee, dat is niet. omdat dit twee losse overeenkomsten zijn. Ja. Het verhaal van profeet Yusuf alayhi salam, ook in de Koran genoemd, dat hij die beker in de tas van zijn broertje stopt om te kunnen zeggen van: ah, je hebt mijn beker gestolen, dus je moet in mijn paleis blijven. Om zijn broertje bij zich te houden. Maar ook dit is een hila, net zoals bij de profeet Ayyub alayhi salam, die niet tegen de bedoeling van de wetgever indruist. Integendeel, dit is in lijn met de bedoeling van de sharia. Daartegenover, Qasim, zijn er heel veel voorbeelden
vanuit de sharia waarbij de hila enorm wordt veroordeeld. We kennen allemaal het verhaal van Ashab al-Sabt. Het verhaal in de Koran van de Joden die verboden werden om op zaterdag te vissen. Waarna zij besloten om op vrijdag de netten uit te zetten. Zodat ze op zondag de vangst konden binnenslepen. Daar hebben ze op zaterdag niet gevist. Middels deze hila. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft ze zwaar veroordeeld hiervoor. In de Koran. De profeet verbood alayhi salatu wasalam bay' al-'ina. Dat is ook een schijnconstructie van riba. Waarbij je eigenlijk doet alsof je iets verkoopt aan iemand. Dit is eigenlijk wel interessant om uit te leggen. Omdat het over riba gaat ook. En we vandaag ook over riba praten. En dit ook een schijnconstructie van riba is. In de tijd van de profeet alayhi salatu wasalam. Die de profeet streng heeft veroordeeld. Bay' al-'ina betekent, Qasim, dat, let op, stel ik heb geld nodig. En jij wil mij geld lenen, maar je wil natuurlijk wel het liefst rente er bovenop terugkrijgen. Dus wat zeg je tegen mij? Je zegt tegen mij, weet je wat, Mohammed, koop deze telefoon van mij. Oké, koop deze telefoon van mij voor 1000 euro. Voor 1000 euro. En die mag je mij volgend jaar betalen. Dus prima. Ik neem die telefoon van jou over. En volgend jaar moet ik jou 1000 euro geven. Dan zeg jij tegen mij. Prima. Verkoop mij nu die telefoon terug. Voor 800 euro. Die je nu van mij krijgt. Prima. Ik geef jou die telefoon terug. Ik verkoop jou nu deze telefoon. Voor 800 euro. Die ik nu gelijk krijg. Dus wat is er gebeurd nu? Jij hebt mij de telefoon verkocht voor 1000 euro over een jaar. Ik heb jou die telefoon terugverkocht voor 800 euro die ik nu contant van jou krijg. Tayyip? Mensen kunnen zeggen, dit is handel. Kopen en verkopen. Hier is geen sprake van riba. Over een jaar krijg ik nog 200 van je. Ja. Denk die telefoon even weg. Haal die telefoon er tussenuit. Wat is er hier in werkelijkheid gebeurd als je die telefoon wegdenkt? Ik krijg nu 800 van jou en ik moet jou over een jaar 1000 terugbetalen. Dit is dus riba. En dit heeft de profeet als veroordeeld. Terwijl het een duidelijke hila is op riba. Dit is wat de Ottomanen hadden. We noemen dat geld ook af. Dus... je hebt bepaalde awqaf, daar wordt geld in gestopt. Die kunnen jou geld lenen. Die verkopen jou bepaalde goede dingen. Hè, als zijn religieuze boekjes of wat dan ook. En die koop jij voor heel duur, veel duurder. En dan krijg je nu een bepaalde... De afspraak is dan inderdaad binnen een jaar betaal je dan dat hele dure bedrag terug. En je krijgt nu het geld wat je nodig hebt, zeg maar. Je verkoopt dat terug, ja. Ja. En dit is wat de profeet, alayhi salatu wassalam, bij al-'ina, dus heeft veroordeeld. Maar ook nikah het tahlil, weet je wel, dat wanneer een man 3 keer gescheiden is van zijn vrouw, mag hij niet meer trouwen met haar totdat zij met een andere man getrouwd is geweest en gescheiden. Dan pas mag hij weer met haar trouwen. En als iemand dat dan bewust... met die vrouw gaat trouwen en gaat scheiden, zodat ze terug kan naar haar eerste man, dat heet nikah het tahlil, en dat heeft de profeet sallallahu alaihi wasallam met hele strenge bewoording verboden. En zo zijn er heel veel voorbeelden. Zegt hij, kijk, een hila, waarbij je tegen de bedoeling van de wetgever ingaat. De wetgever zegt, het is haram, subhanahu wa ta'ala. En jij probeert met een constructie, zeg maar, slim te zijn, en het uiterlijk te veranderen, terwijl het innerlijk niet verandert van de overeenkomst. Dit is ook wel een beetje een vorm van het bedriegen van Allah. Ja, en daarom zei imam Ayyub al-Sikhtiyani, de grote geleerde van Medina, die zei, zoals al-Bukhari heeft genoemd in zijn sahih, hij zegt, yukhadi'un Allah kama yukhadi'un al-sibyan, walau atawal amra ayanan lakana ahwan. Hij zegt, zij bedriegen Allah net zoals zij kleine kinderen bedriegen. En als zij de zonde gewoon direct hadden verricht, dan was dat lichter in mijn ogen. Dan met een schijnconstructie dan nog waarbij een belediging je doet alsof je erbij, in staat bent Allah te bedriegen. Ja, en te misleiden. Nu je het zegt, inderdaad valt me wel op dat wat er genoemd werd, is toch wel een beetje omslachtig. En de veroordelingen zijn daarentegen juist wel weer heel erg direct en hard, zeg maar. Exact. Exact. Ook, dus jij, oké, nou, dan snap ik wel dat... Ja, je had ook nog een keer ooit, herinner ik me,
de stelregel überhaupt genoemd. En iemand anders heeft dat trouwens ook nog wel een keer genoemd toen ik het bij hem probeerde los te peuteren. Was dat bij een koopovereen, of sorry, dat er geen. Maar volgens mij heb je hem trouwens ook in de vorige genoemd. Ja, daar was het volgens mij dat er geen voordeel mag zijn aan een lening. Dus dat iets lenen, of zeg maar zo'n geldtransactie, dat daar geen voordeel aan mag kleven, op geen enkele wijze. En misschien is dit inderdaad ook in die lijn, weet je wel, van of het moet echt, ja, of het moet zuiver handel zijn, of zuiver, of zuiver met risico's, of zeg maar zuiver handel. Maar er mag geen voor, jij mag er niet beter op worden, laat ik het zo zeggen. Bij een lening niet, nee. En Ja, en daarom hebben ze dat. voorwaarden. Er mogen geen voorwaarden bij zijn. Dat was het, ja. Ja, voorwaarden wel, maar geen profijt inderdaad mag je hebben van een lening die je uitleent. Ja. Maar juist om die reden voelen ze de behoefte om het geen lening te noemen, maar een koopovereenkomst Helder, of ja. mubabaha. Daar komt dat vandaan. Los van de theoretische discussie over een hila, Qasem, Ja. moeten we echt inzien dat als we de deur van hiel, van schijnconstructies, openen, dat dit uiteindelijk leidt tot verwaarlozing en vervalsing van de islamitische wetgeving Ja. en daarmee vervalsing en verandering van de religie. Ja. En het bewijs daarvoor is precies wat er gebeurd is met het jodendom en het christendom. Ja. Rente was verboden in het jodendom in zijn geheel. Vervolgens, na terugkeer uit de Babylonische ballingschap in 538 voor Christus, hebben Joden besloten dat zij wel rente mochten innen van niet-Joden. Omdat ze daar tussen allerlei andere volken, ze mochten terug naar Juda na de ballingschap. En plotseling leefden ze onder allerlei andere volkeren. En toen hebben ze besloten van hé, we mogen wel rente innen van niet-Joden. Dus tussen Joden onderling was het verboden, maar van een niet-Jood mocht je rente innen. Niet betalen, maar innen. Later zeiden ze, als wij rente mogen innen van niet-Joden, dus het renteverbod geldt niet tussen Joden en niet-Joden, dan mogen we ook geld van niet-Joden lenen tegen rente. Dus rente innen werd nu ineens rente betalen. Dat mag ook. En let op, in het Joods encyclopedie, in het artikel Money Lending in het Joodse encyclopedie staat dat dit eerst alleen toegestaan werd bij noodzaak. Dat is grappig om in dit licht terug te kijken naar onze discussie van net. Eerst stonden de Joden het alleen toe bij noodzaak. Als een Jood geen andere manier zag om inkomsten te verwerven, dan mocht hij dus rente innen. Toen deze deur eenmaal geopend was, begonnen de Joden, let op, toen die deur eenmaal geopend werd tussen Joden en niet-Joden, dat wel mag. Begonnen de Joden geld van elkaar te lenen tegen rente met een niet-Jood als tussenpersoon. En op een gegeven moment was de redenering van die niet-Joodse tussenpersoon, die kost ons alleen maar extra geld. Dus laten we die schakel Maslacha. weghalen. Laten we Ja. die schakel weghalen. Want natuurlijk, de Jood mag niet worden benadeeld vanwege een niet-Jood als tussenpersoon. Nou, hetzelfde hebben we hier in Europa gedaan, hè? Dus de kerk verbiedt heel lang woekeren en rentenieren. Maar wie kunnen dat dan doen? Joden. Dus werden Joden als dat gebruikt. Exact. Toen ze zagen dat Joden daar wel heel erg op vooruit gingen. Zagen we dus, hè, dat eerst bepaalde staten zich daar wat makkelijker aan gingen, hè, wat makkelijker mee werden. En op den duur zelfs de kerk daar wat makkelijker mee werd. Maar eerst was het strikt verboden hier. En Exact, werden Joden exact. hiervoor gebruikt, ja. Exact. En uiteindelijk heeft Nu is het niet echt een is kwestie het meer in stap de voor kerk. stap, zeg maar, ook bij de christenen, stap voor stap is het toegestaan geworden, totdat uiteindelijk het Vaticaan later, bij de katholieken, bij de protestanten eerder al, bij Calvijn, heeft het uiteindelijk formeel toegelaten. Maar het was al een dode letter, want het werd overal al gebruikt. Bij de Joden, dus de Joden gingen stap voor stap steeds verder middels een hiel. Door rente onder bepaalde voorwaarden, in bepaalde situaties, alleen dan en dan toe te staan. En uiteindelijk kwam de Poolse rabbi Menachem Mendel in de 16e eeuw. Die kwam met de oplossing, waarbij ze dus eigenlijk ja, een bepaalde schijnconstructie, waarbij ze de helft van een investering, en dus als je geld nodig had, dan kreeg je de helft van het bedrag kreeg je als een lening. En de andere helft was een investering. En goed,
waarbij de uitlener onderaan de streep gewoon rente terugbetaalde. Maar dat werd dan geen rente genoemd. En deze oplossing werd door alle rabbijnen praktisch geaccepteerd. Een boekhoudkundige truc. Ja, exact. En in zoverre dat tot de dag van vandaag gebruiken banken in Israël nog steeds diezelfde constructie van Menachem Mendel uit de 16e eeuw. En is er praktisch niks meer over van het renteverbod in het Jodendom en in het Christendom al helemaal niet. Dit is, Qasem, echt waar we naartoe gaan als we de deur openen voor een hiel aangaande rente. Ja, eerlijke kritische vraag. Als wij nu traditionele hypotheken toestaan onder noodzaak, wat blijft er van het renteverbod over voor onze kinderen en de generaties daarna? En denk jij werkelijk, als het om noodzaak gaat, dat wij later, even hypothetisch, stel dat later de huizenmarkt, dat de bubbel knapt en huren wordt weer gewoon betaalbaar en huren wordt weer gewoon beschikbaar. Gaan we Denk je nog dat we terug? dan de mensen nog kunnen overtuigen dat we terug moeten naar een renteverbod en naar een hypotheekverbod? Ja, precies. Niet alleen dat, als we dit toestaan, dan zal de generatie van onze kinderen en die van onze kleinkinderen rente uiteindelijk als toegestaan beschouwen, ook bij niet noodzakelijke transacties. Dit ga je nooit meer terug kunnen draaien, Ja, want je hebt ook een zoals auto nodig, hè? En je hebt ook een. precies, zoals het ook bij de Joodse en christelijke geschiedenis evident is, en ook zij dit nooit meer hebben kunnen terugdraaien. Je verhaal is helder. Wat is de oplossing? Je hebt hierover nagedacht. Wat zou Oké. wel kunnen? Ja, kijk, de twee opties, el murabaha en dus Musharaka. eigenlijk inkoop en verkoop en partnerschap kunnen allebei halal worden ingericht. Wat betekent dat? De eerste ziet er dan als volgt uit. Die is niet aantrekkelijk, maar het kan halal. En dat is dat iemand inderdaad woningen inkoopt. En nog voordat hij woningen inkoopt en deze verkoopt. En dus niet hem al verkocht heeft voordat hij hem inkoopt, maar hij koopt ze echt in. Hij is eigenaar van de woningen, gaat dan pas de markt op met die woning. En natuurlijk mag er een kandidaat zijn. Kijk, als jij tegen de bank zegt van hey, die woning vind ik interessant. En als je hem koopt, dan koop ik hem van je over. Zonder dat dit juridisch afdwingbaar is. Zonder dat het juridisch afdwingbaar is. Dit is een harde eis. He, dus een indicatie van interesse mag ik afgeven, maar het mag niet juridisch afdwingbaar zijn. Dan is het prima. Je koopt woningen en die verkoop je dan aan mensen en je geeft ze de ruimte om in termijnen terug te betalen. Punt. Maar dan ben je geen bank meer, dan ben je een Woninghandelaar. huizenhandelaar. Ja. Dan ben je een huizenhandelaar. En een bank is niet geïnteresseerd in echte bezittingen, zoals ik zei. Die willen geld verdienen met lucht en met rente. Dus die zouden dit nooit gaan doen. En natuurlijk is Dus het financieel moet een ook. par het is een partij die het moet een partij zijn die heel lang grof geld kan verliezen, zeg maar. Dus Ja, niet nodig financieel is heeft. het niet aantrekkelijk. Kijk, Nee. je koopt hem in voor 3 ton. Je verkoopt hem misschien voor 4 ton. En die 4 ton is verspreid over 30 jaar. Dus qua cashflow is het niet aantrekkelijk. Maar het kan helpen. De tweede optie is veel aantrekkelijker en is ook veel praktischer. En dat is de musharaka al-mutanaqisa, de afnemend partnerschap, waarbij de afname niet verplicht is. Waarbij de afname niet verplicht is. Dus stel dat jij een woning wil kopen. En ik ben de bank. En ik zeg tegen jou van prima, jij hebt zoveel geld liggen. Jij koopt 20% van de woning. Ik koop 80% van de woning. Ja, Wij spreken af. Je springt Ja, er samen in. het brengt er samen in als partners. Ik bezit 80% van de woning, jij 20%. Jij gaat in die woning wonen. Je betaalt mij huur voor die 80% die ik bezit. En jij mag daar gewoon wonen. Jij mag een intentieverklaring hebben afgegeven dat jij de bedoeling hebt om die woning helemaal van mij over te kopen. Maar dat mag niet afdwingbaar zijn van mijn kant. Ik mag jou niet kunnen dwingen om de woning compleet over te kopen. Als dat wel contractueel zo geregeld is, dan is het haram, zoals ik net heb uitgelegd. Vervolgens betaal jij mij elke maand, betaal je mij de huur, maar los van de huur
betaal je mij als je wilt, maar dat is wel jouw intentie, uiteraard. Betaal je mij steeds een bedrag om aandelen van die woning over te kopen. En zo groei jij als eigenaar, maar niet verplicht. Stel dat jij op een dag besluit van hé, ik bezit nu 40% van de woning. Ik heb een lage huur. Ik vind het eigenlijk wel goed zo. En nu blijf ik alleen huur betalen. En nu blijf ik alleen huur betalen en blijf ik in de woning. Dat is niet verboden. Dat moet een mogelijkheid zijn. Maar jouw intentie is om de woning volledig over te kopen. Dus met de tijd mee word jij steeds meer eigenaar van de woning. Jouw huur daalt totdat je de woning 100% in bezit hebt. Oké, okay, maar wat als je nou inderdaad. Maar dit is natuurlijk totaal niet aantrekkelijk. Want wat als je nou nadat je 40% hebt afbetaald, zegt van nou, ik vind het wel welletjes zo. Dan blijf je huur betalen. Maar dan zit de bank opgescheept met een huis van 60%. Die gaat op een gegeven moment misschien. Ja, dan ga je een markt krijgen van 40% huisjes of 60% huisjes, weet je wel. Ja, wat is het probleem daarvan? Ja, dat. De één, dat dat niet aantrekkelijk is. Voor Twee, wie is het niet aantrekkelijk? voor, nou ja, voor kopers misschien. Want, De koper die heeft nood, toch? Die wil een woning hebben. Die heeft hiermee een woning. oké, Dat is het probleem. laten we het zo En zeggen. hij kan Een groeien in andere, ko ik eigenaarschap, heb het wat hij op over, zich is. nee, over andere kopers. Dus die bank die komt niet meer van die 60% woning af. Snap je? Ja, maar de Die. bank is een partner, die hoeft niet van die 60% af te komen. Kijk, in de praktijk, Assem, in de praktijk, en dit wordt ook al toegepast. In de praktijk gaat de bank in de meeste gevallen van die woning afkopen. Ik wil het geen bank noemen, want banken zijn niet geïnteresseerd in echte Het producten. initiatief, ja. Dus de aanbieder die gaat in de praktijk meestal van die woning afkomen, omdat mensen de woning willen kopen, mensen willen een huis bezitten. Jij stapt in zo'n Ja, maar constructie je zit er niet al in. omdat je. Kijk, Kassem, jij stapt niet in zo'n constructie Om de bank te flashen, ja. Nee. omdat je altijd al 30% van een huis had willen bezitten. Weet je wel? Jij stapt in omdat je een woning wil bezitten. Het kan zijn dat je stopt met kopen, dat je stopt met meer aandelen kopen vanwege je financiële toestand of wat dan ook. Prima. Dan kan je daar afspraken over maken. Maar. In essentie moet de bank jou of de aanbieder jou niet kunnen dwingen om alles over te kopen. Hij zit daar als een partner in. Maar wat als je nou een bank hebt, die doet dat, jij hebt die afspraak met de bank en je zit daar en je blijft van hem huren, na 40% vind je het welletjes. De bank heeft een huis van 60%, jij 40%, ja? Ja. De bank die denkt van ja, wat moet ik met een huis van 40%, weet je wel? Ik wil niet alleen maar huur blijven innen, dus die wil dat verkopen. Wie zoekt nou een huis voor 60%? Waarvan die 60% eigenaar is. Ik bedoel, want jij zit daarin, ik kan jou er niet uitkrijgen. Snap je? Jij huurt daarin. Ik huur daar, ja, maar wat is het probleem? Het is toch heel aantrekkelijk om een huis voor 60% te kopen. Jij hebt 60% eigenaarschap over de woning. De waarde van de woning groeit alleen maar. Dus het is op zichzelf een nuttige investering. Maar niet alleen dat, je hebt ook gelijk cashflow, omdat je elke maand huur ontvangt voor die 40%. Dat is een hele aantrekkelijke constructie. Dus het is wel degelijk aantrekkelijk en praktisch. En praktisch. Alleen het hele probleem, Kasem, en dit is waar het vaak op stuk loopt. Als je aan zo'n oplossing wilt denken, dan moet je. Niet snel grof geld willen verdienen, Nee, dan zonder moet je van risico's. het idee van een hypotheek afstappen. En Ja. daarom zeg ik, die hele, weet je wel, dat is slechts een hypotheek in een nieuw jasje. Het is Je geen moet het, echte je moet oplossing. het, er is, oké, okay, hypotheek is te alle tijden haram. Er zal nooit een halal hypotheek komen. Er zou er wel een nieuw initiatief kunnen komen om makkelijk huizen te kopen. Ik Zo durf moet je te denken. zeggen, ik durf te zeggen, Kasim, dat. Want ik zag laatst een petitie rondgaan ook via WhatsApp over dat een petitie richting de overheid dat ze dat er halal-hypotheken moeten Of komen, want huurkoop, bedoel je dat? nee, want overdrachtsbelasting maakt het moeilijk en hypotheekrenteaftrek maakt het moeilijk. Dit is allemaal nonsens, met alle respect. Met alle respect, het is allemaal nonsens. Ik durf te zeggen, een traditionele westerse bank, als de Rabobank of ABN, die gaat nooit van hun langzaalse leven een halal hypotheek aanbieden.
die echt halal is. Zeg maar, bezittingen hebben, fysieke, echte bezittingen hebben, druist in tegen de essentie van wat een bank is. Ja. Een bank verdient geld met geld. Die wil geen echte bezittingen. Die gaan nooit met zo'n oplossing komen. Nooit niet. Dus vergeet het hele idee van een traditionele hypotheek. Kijk, de reden dat heel veel pogingen tot het vinden van een alternatief stuk lopen, is omdat de mensen de traditionele hypotheek als uitgangspunt nemen bij Je het wil hem denken tweaken, hierover. ja, je wil hem tweaken, zeg Ik maar. wil dit, ik wil dit, maar dan halal. Ja. Hierdoor zit je gevangen in de kooi van de traditionele hypotheek, waardoor de wijzigingen die je uitvoert, die je doorvoert, slechts symbolisch zijn en niet fundamenteel anders. Je zou dan ook misschien niet bij banken moeten aankloppen, maar bij investeringsmaatschappijen of zo. Ik bedoel, je zou hem ergens anders moeten zoeken, maar niet bij een Nee. Dit gaat in tegen de essentie van een traditionele bank. Dus we moeten het idee van een hypotheek loslaten. We moeten ook geen vergelijkingen maken met, ja, maar bij een hypotheek heb ik hypotheekrenteaftrek. Ja, maar daar praten we niet over. Weet je wel? We willen echte oplossingen. Ja. Er is een echt probleem. Er is een echt probleem onder moslims die geen woning kunnen kopen. Dus er moeten ook echte oplossingen komen. Deze partnerschap. Deze niet dwingend afnemend partnerschap Het is wel een is hele echt een oplossing. ingewikkelde oplossing. Er zijn op dit moment vier partijen in de Verenigde, in het Verenigd Koninkrijk die dit al operationeel doen. Op een halal manier. Op een halal manier. Dus veel initiatieven die in. Dat is ook echt halal. Ja, ja, Dat ja. voldoet ook aan de eisen. Ja, veel initiatieven die in Engeland zijn opgezet. Zijn de Gestrand. schijnconstructie die we net hebben besproken. Maar er zijn vier constructies die het wel goed en halal doen. Dat is HALO, Crowd to Live, Primary Finance en Way Home. Dit zijn de vier partijen die. En goed, het is kijken natuurlijk hoe ze het gaan doen. Want het zijn allemaal hele nieuwe initiatieven. HALO is de oudste. Ik weet nog dat ik volgens mij 2 jaar geleden of zo. Was HALO nog de enige. Dus het zijn allemaal nieuwe initiatieven. Dus het is kijken hoe ze het doen, maar ze zijn al operationeel. En ze hanteren deze constructie, dus niet dwingend afnemend partnerschap. Equity-based partnership noemen ze dat ook wel. Of de equity sharing model noemen ze dat. Waarbij ze dus een partnerschap aangaan met moslims die een woning willen kopen. De moslim heeft de intentie, maar niet de juridische plicht, om de woning 100% te kopen en eigenaar te worden. Dat doet hij stapsgewijs door iedere keer aandelen te kopen en in tussentijd gewoon huur te betalen. En dit is Ja. gewoon een mogelijke manier. En natuurlijk, en ik weet dat er twee partijen in Nederland zijn die bezig zijn met het voorbereiden van deze constructie. Op een halal manier. Twee waar ik in elk geval van op de hoogte ben. Die zijn nog niet publiekelijk gegaan, maar die zijn op de achtergrond dit aan het voorbereiden en ontwerpen. En natuurlijk moet je je onderzoek doen, weet je wel, hoe ga je om met de overdracht bij de notaris iedere keer en belastingtechnisch. Natuurlijk moet je je onderzoek doen als je hier een onderneming van wilt Het zal bouwen. financieel ook lang niet zo aantrekkelijk zijn als hypotheken nog steeds waarschijnlijk. Exact, Daar moet je gewoon precies. vrede Je mee hebben. wordt geen miljonair in een half jaar, weet je, dus daarom zeg ik, Ja, ook als koper denk ik. we Dat zal moeten het gewoon wat moeilijker zijn. echt loskoppelen van het idee van een hypotheek. Ja, Punt. daar doen we gewoon niet aan. Precies. Dit gesprek heeft heel lang geduurd. Ik ben, nou, ik denk dat we hier echt wel veel wijzer op zijn mee zijn geworden. En nogmaals, men zou ook niet moeten denken dat aan het eind van dit gesprek dat een oplossing zo op tafel ligt. Want je moet gewoon nog met veel meer partijen om tafel. Hè? Je hebt zeg maar ook zelfs het belastingtechnische deel hebben we hier niet eens uiteengezet. En sommige andere dingen die ik ook op mijn lijstje had staan, hebben we toch niet helemaal behandeld. Dus je doet het niet met één podcast. Zo, neem contact op. Zeg ik tegen degene die kijken. Als je hiermee bezig bent of je dacht hier ergens aan of wat dan ook, neem contact op met mensen die er verstand van hebben. Je kan altijd
Mijn gesprekspartner hier contacteren. En ik weet dat er veel meer mensen zijn hier in Nederland die er ook verstand van hebben. Ga daarmee om tafel. Dus daar was deze uitzending niet voor bedoeld. Maar ik denk dat we toch een hele hoop informatie hier hebben kunnen, nou ja, los kunnen krijgen van jou. Aan de luisteraars, ik bedank jullie voor het luisteren. Ik hoop dat het van nut is geweest. Ik hoop dat jullie er iets mee kunnen. En ja, het is toch nuttig geweest om te sparren over dingen waar gewoon niet veel over gepraat is. En zodat Ja. we heen en weer toch vragen kunnen stellen over, ja, maar hoe zit dit dan of dat dan? Zodat het uitgesproken is en niet onbesproken is gebleven. Ik denk dat mijn beeld even, zelfs mijn beeld heeft er even geen zin meer in, maar mijn geluid gaat nog door. Dat doet hij wel eens. Ik zet hem even uit en aan. Ondertussen vraag ik jou, Ustad Mohammed, heb jij nog een boodschap aan de mensen die kijken of meeluisteren? Is er nog een laatste iets wat je wil zeggen? Of het la een laatste iets wat je mij wil vragen of de mensen wil vragen? Ik geef jou het afsluitende woord en dan bedank ik eigenlijk iedereen alvast voor het kijken. Ja, tot slot wil ik zeggen, we moeten beseffen dat we als moslims, dat het niet volstaat en dat het niet voldoende is om 5 keer per dag te bidden, 1 keer per jaar zakat te betalen en 1 keer in je leven op hajj te gaan. We moeten echt beseffen dat we als moslimgemeenschap hier in Nederland verplichtingen hebben naar de gemeenschap die een persoon als jij en ik overstijgen. Om het probleem op te lossen dat moslims nog steeds geen woningen halal kunnen kopen in Nederland, zijn oplossingen nodig. Echte oplossingen. Oplossingen waarbij moslims met relevante kennis en expertise, maar ook moslims met vermogen, de handen ineen moeten slaan om dit soort oplossingen te bieden. Doordachte, effectieve oplossingen. En we moeten echt elkaar vaker opzoeken om het hierover te hebben. Om oplossingsrichtingen te bespreken en ook echt werk te verzetten. Ja, we hebben echt een verplichting naar de bredere gemeenschap, naar de huidige, maar ook de komende generaties, om problemen aan te kaarten en aan te pakken waar zij mee zitten. En zonder twijfel is het probleem van de woningmarkt op dit moment een van de grotere dossiers waar echt naar gekeken moet worden. Dus voel je alsjeblieft geroepen om hiermee bezig te zijn. Voel je geroepen om hier werk van te maken. Voel je aangesproken om onderdeel te zijn van de oplossing. Of je nou ondernemer bent, vermogend bent of relevante expertise hebt. Het is allemaal nodig. Dus werk aan de oplossing. We kunnen niet achterover blijven leunen en maar blijven roepen als slachtoffers dat we in een noodsituatie zitten. Zonder dat je werkelijk probeert met je eigen handen jezelf uit die noodsituatie te trekken. Heel erg bedankt voor je lange tijd en voor je bijdrage. En wederom dank ik iedereen voor het kijken en luisteren. Abonneer je alsjeblieft op ons kanaal. Deel dit met iedereen om je heen, met iedereen in je omgeving. En help ons om mensen toch bewuster te maken van dit soort informatie en van meer inzicht te voorzien. Wederom bedankt en ik wens iedereen nog, nou ja, ik zeg nu fijne avond, maar het is voor ons avond. Misschien kijk je het in de ochtend. Tot snel, inshallah. Salaam alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.